Goedemorgen allemaal, van harte welkom weer in Harig. Dag nummer 5, nog 2 dagen te gaan, jonge hengsten, hier in Harig. De voorselectie voor natuurlijk het grote evenement straks in januari, tweede weekend. En natuurlijk altijd weer spannend, zowel voor de eigenaren, maar ook voor de fokkers, trainingsstallen. Maar ook voor de jury, wat krijgen we vandaag weer voor ons te staan en welke gaan door of niet door. Ik wens in ieder geval iedereen heel veel succes. En we gaan beginnen met 232, Rijn van der Marwijk. Komt uit stam 25, is geboren op 1 maart 2021. De vader is Auwert. En de moeder is Reina W., een stemmerrie uit Beert. De fokker is K.E. Bouma uit de Dragster Compagnie. En de eigenaar is Hendrik Eppinga uit Oude-Mirdum. Hij heeft een schofthoogte van 1,62 meter en een verwantschap van 18,6. 232, Rijn van der Marwijk, Auwert keer Beert, staat opgesteld voor de jury. We start today on Friday with number 232, Rijn van der Marwijk, sired by Auwert. De mother is Reina W., a star mare sired by Beert. De owner is Hendrik Eppinga, Oude-Mirdum, en de breeder K.E. Bouma uit Dragster Compagnie. The height of the winners 162 and a kinship from 18,6. En dan krijgen we inmiddels nummer 233 richting de straat Romke van de Ridderdijk. Komt uit stam 143, is geboren op 1 maart 2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Minke van Tjerkgaast, een ster dubbel A-merrie van Wietse. Fokker-eigenaar A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Heeft een schofthoogte van 1,69 en een verwantschap van 18,3. En voor Auwert geldt natuurlijk dat vandaag zijn eerste nakomelingen hier verschijnen in Harig op de eerste bezichtiging. '33, Romke van de Ridderdijk, sired by
Auwert. De moeder is Minke van Tjerkgaas. Starmare Shide bij Wietse. Owner en breeder A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. The height of the width is 169 and a kinship from 18.3. En dat was de presentatie van 233. En dan gaan we naar 234. Sven K. komt uit stam 8, geboren op 1 maart 2021. De vader is Auwert, 514. De moeder is Zoe K. Een model sport dubbel A-merrie van Bartelen. De fokker en eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Sven is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,8. ...234. Sven K. Zij bij Auwert. De moeder is Zoe K. Een model sportmare zij bij Bartelen. Owner en breeder H. Kuiper Oosterend. The height of the width is 160 and a kinship from 18.8. En daar komt hij aan, nummer 235, Zwibbertje van de Annehoeve. Komt uit stam 2, geboren op 30-3
2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Hilly van der Zuiderwaard, een model sport preferente prestatie Merrie van Tjerk. De fokker is J.A.M. de Wit uit Heemskerk en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Zwiebertje is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,4. ...235, Zwiebertje van de Annehoeve, side bij Auwert. De moeder is Hilly van der Zuiderwaard. Model sport preferent prestatie, side bij Tjerk. De owner is J. Kleinstra Groningen, de breeder J.A.M. de Wit Heemskerk. De height of the winners is 162 and a kinship from 18.4. Dat was de presentatie van nummer 235. Dan gaan we over naar nummer 236. Rink van der Kadiek. Komt uit stam 201. Is geboren op 9 april 2021. De vader is Auwert, 514. De moeder is Dana van der Kadiek. Een kroonsportpreferente Merrie van Maurits. De fokker-eigenaar is H. de Boer uit Sint-Johannesga. En hij is gemeten op 1,64 meter. En heeft een verwantschap van 17,6. Rink van der Kadiek, side bij Auwert. De moeder is Dana van der Kadiek. Kroonsport preferent, side bij Maurits. Owner en breeder H. de Boer, Sint-Johannesga. The height of the winners 164. And a kinship from 17.6.
Dan krijgen we nummer 237 op de straat. Raaf van Halfweg, komt uit stam 2. Is geboren op 1 mei 2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Wiltje van de Annehoeve, een stermerrie van Tonjes. De fokker is KD de Vrij uit Heemskerk. En de eigenaar J. Kleinstra uit Groningen. Raaf is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,4. ...237, Raaf van Halfweg, side bij Auwert. De moeder is Wiltje van de Annehoeve. Stamer side bij Tonjes. De owner is J. Kleinstra Groningen en de breeder De Vrij uit Heemskerk. The height of the width is 160 and a kinship from 18,4. En dan komt 238 de straat op. Sjoerd van der Ridderdijk komt uit stam 143, geboren op 13/5/2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Ricky van Tjerkgaast, een kroonsport dubbel A-merrie van Wietse. De fokker-eigenaar is A. Duiven Lettinga uit Hartwet. Sjoerd is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,3. De 238, Sjoerd van der Ridderdijk, side bij Auwert. De moeder is Ricky van Tjerkgaast, kroonsportmer, side bij Wietse. Owner en breeder A. Duiven Lettinga uit Hartwet. De height of the width is 165 and a kinship from 80,3.
En dan gaan we naar nummer 239. Komt inmiddels op de straat. Stijn van Bloemhof uit stamp 50, geboren op 15 april 2021. De vader is Auwert 514, de moeder is Inger van Bloemhof. Een ster sport dubbel A-merrie van Stendert. En de fokker is F. Bloemhof en J. Bloemhof uit Bolsward. En de eigenaar is F. Bloemhof uit Bolsward. Hij heeft een stokmaat van 1,67 meter en een verwantschap van 18,3. Nijn, Stijn van Bloemhand. Zaait bij Auwert. De moeder is Inger van Bloemhof. Star Sport. Zaait bij Stendert. De owner is F. Bloemhof Bolsward en de breeder F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. The height of the width is 167 and a kinship from 18.3. En dan krijgen we nummer 240 op de straat. Sybren van Lapinenburg. Uit stam 50, geboren op 29 maart 2021. De vader is Teun 505 en de moeder is Amarins van Lapinenburg. Een model AAA-merrie van Johannes. De fokker-eigenaar is JJH-boot en JPW-boot uit Hillegom. Sybren is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Lapinenburg, zaait bij Teun. De moeder is Amarins van Lapinenburg. Modelmeier zaait bij Johannes. Owner en breeder JJH-boot en JPW-boot uit Hillegom. The height of the width is 168 and a kinship from 18.5.
En dan hebben we 2,41 op de straat. Raoul W. van de Pieksen. Komt uit stam 15, is geboren op 6 mei 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Wietse Dame van de Pieksen. Een kroondubbel Amerie van Pier. De fokker-eigenaar is R.E. Wijnstra uit Daarle. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Raoul W. van de Pieksen. Side by Auwert. De moeder is Wietse Dame van de Pieksen. Een crown may side by Pier. Owner en breeder R.E. Wijnstra uit Dalen. De height of the width is 164 en a kinship from 18,3. ...242 is afwezig en dan gaan we door met 243. Peurt W. Dambene. Hij komt uit stam 135. Geboren op 12/5/2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Wolkje Willete. Een stemmerie van Tjalle. De fokker-eigenaar is Earl Levrison Dambene. En hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,4. Peurt van Dambene. Side bij Auwert. De moeder is Wolkje Wille T. Een staarmee side bij Tjalke. Fokker-eigenaar Earl Levrison Dambene. De height of the width is 160 en een kinship van 18,4.
En na 2,43 komt 2,44. En die staat bij de ingang van de straat. En hij komt nu de straat op. 2,44. Sander H. Komt uit stam 47. Is geboren op 7 juni 2031. De vader is Auwert 514. En de moeder is Sophie H. Een stemmerie van Dries. De fokker is J. Hellings uit Ousbergen. En de eigenaar is P&M Tank uit Vragender. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 18,3. ...144, Sander H. Zij bij Auwert. De moeder is Sophie H. De staarmer zij bij Dries. De breeder is J. Hellings Ousbergen en de owner P&M Tank uit Vragender. De height of the width is 161 in a kinship from 80.3. ...245 staat opgesteld. Ragnar van Bloemhof. Komt uit stam 50. Is geboren op 31 januari 2021. De vader is Vonger 478. En de moeder is Bente van Bloemhof. Een ster dubbel A-merrie van Johannes. De fokker-eigenaar is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,8.
Rachmar van Bloemhof, side bij Vonger. De moeder is Bente van Bloemhof. De starmare side bij Johannes. Owner en breeder F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolzwart. The height of the width is 165 and a kinship from 17.8. En dan stapt alweer nummer 246 de straat op. Siebrand van de Zomerdijk. Komt uit stam 102. Is geboren op 9 mei 2021. De vader van Siebrand is Vonger 478. En de moeder is Frauke van de Zomerdijk. Een stemmerrie van Bikkel. Fokker-eigenaar is H.A. Smit uit Wochnum. Heeft een schofthoogte van 1,67 meter en een verwantschap van 17,6. Siebrand van de Zomerdijk, side bij Vonger. De moeder is Frauke van de Zomerdijk en staarmare side bij Bikkel. Owner en breeder H.H.M. Smit uit Wochnum. The height of the width is 167 en een kinship from 17.6.
Dat was de presentatie van nummer 246. 247 is verschoven naar de middag. Dan gaan we naar nummer 248. Rintje van het Pompenblad, stam 133, geboren op 12 mei 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Willemien van het Pompenblad, een stamboekmerrie van Maurits. De fokker en eigenaar is Willem Wester uit Sint-Nicolasga. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,8. Van het Pompenblad, zaaid bij Auwert. De moeder is Willemien van het Pompenblad, startboekmer zaaid bij Maurits. Owner en breeder Willem Wester uit Sint-Nicolasga. The height of the width is 163 and a kinship from 18,8. En dan krijgen we alweer nummer 249 op de straat. Sil RS van Toppentwel. Komt de stam 34, is geboren op 17 maart 2021. De vader is Ulbe 506 en de moeder is Anouk van de Strubbenhof, een stermerrie van Doeken. De fokker is R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. De eigenaar is Friesenstal Manel uit Sint-Johannesga. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 16,2. Sil RS van Toppentwel, zaaid bij Ulbe. De moeder is Anouk van Strubbenhof en Stamer zaaid bij Doeken. De owner is Friesenstal Manel uit Sint-Johannesga. En de breeder is Erschra en Avinia uit Oppenhuizen. The height of the width is 161 and the kinship from 16,2.
250 komt de straat opstappen. Stoer van de Ridderdijk. Komt uit stam 133. Is geboren op 20 mei 2021. De vader is Teun 505. En de moeder is Evelien van der Ridderdijk. Een ster dubbel A-merrie van IJzen. Fokker-eigenaar Aduiven Lettinga uit Hartwerd. Heeft een verwantschap van 18,6 en is gemeten op 1,64 meter. Nummer 250 staat opgesteld op de straat. ...250, Stoer van de Ridderdijk. Side bij Teun. De moeder is Evelien van der Ridderdijk. Staarmeijer side bij IJzen. Owner en breeder Aduiven Lettinga uit Hartwerd. De height of the width is 164 en een kinship van 80,6. ...251 is niet aanwezig. Dus dan krijgen we nummer 252. Nummer 252. Rink van de Poel. Komt uit stam 12, geboren op 28/6/2021. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Vrouwtje van de Poel, een stersport A-merrie van Wopke. Fokker en eigenaar is J. Heida uit Koudem. Hij heeft een schofthoogte van 1,59 en een verwantschap van 17,6. Rink van de Poel, side bij Tjebbe. De moeder is Vrouwtje van de Poel, een staarmer, side bij Wopke. Owner en breeder J. Heida uit Koudem. De height of the width is 159 en een kinship from 17,6.
En inmiddels op 253 richting de straat. Sven van Wetsensbos komt uit stam 15. Is geboren op 2 maart 2021. De vader is Tiemen 503 en de moeder is Lisette van Wetsensbos, een stemmerie van Michiel. Fokker-eigenaar is W.D. Siesverda uit Harlingen. Sorry. Een verwantschap van 18,1 en een schofthoogte van 1,64 meter. Sven van Wetsensbos. Side bij Tiemen. De moeder is Lisette van Wetsensbos. Een staarmee side bij Michiel. Owner en breeder Siesverda uit Harlingen. The height of the winners 164 and a kinship from 80.1. En na 253 krijgen we nummer 254 in de baan. Simon van Verwalde komt uit stam 97. Geboren op 30 juni 2021. Daar komt hij de straat op. 254. De vader is Auwert. De moeder is Gerbrich van Verwalde. Een sterpreferente merrie. Dubbelpreferente merrie van Tjerk. De fokker is Klaas Bakker uit Verwoude en de eigenaar is C. Timmer en A. Timmer en K. Bakker uit Bolsward. Hij heeft een verwantschap van 18% en hij is gemeten op 1,64 meter. Van Verwalde. Side bij Auwert. De moeder is Gerbrich van Verwalde. Star preferent meer van Tjerk. Owner C. Timmer en A. Timmer en K. Bakker Bolsward. En de breeder Klaas Bakker uit Verwoude. The height of the winners 164 and a kinship from 18%.
En dan krijgen we nummer 255 op de straat. Pier van Sheneda. Komt uit stam 2. Geboren op 4 juni 2021. De vader is Tjebbe. En de moeder is Maya van Sheneda. Een ster A-merrie van Tjalle. Fokker is A.S. Oosterbaan uit Opeinde. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,7. Pier van Sheneda, side by Tjebbe. De moeder is Maya van Sheneda, een staarmer side by Tjalle. De breeder is A.S. Oosterbaan Opeinde. En de owner J. Kleinstra Groningen. The height of the width is 162 and a kinship from 18,7. ...256 komt de straat op. Rossi van der Smit. Uit stam 2. Geboren op 17 februari 2021. De vader is Tjalle 454. En de moeder is Twiggy van der Smit. Een stermerrie van Norbert. De fokker-eigenaar HJM Oldennoordkamp uit Itterbeek. Is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,9. ...256. Rossi van der Smit, side by Tjalle. De moeder is Twiggy van Smit, side by Norbert. Owner en breeder HJM Oldennoordkamp uit Itterbeek. The height of the width is 163 and a kinship from 80,9.
En dan komt nummer 257, Siert W. de straat op. Uit stam 49, geboren op 14 mei 2021. De vader is Wiemer 461 en de moeder is Neeltje van Stal Sluisweg. Een stemmerrie van Maurits. De fokker is D. de Wit uit De Hoeve. En de eigenaar is Vriesenstal Manel uit Sint-Johannesga. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,8. ...257, Siert 2, zaait bij Wimmer. De moeder is Neeltje van Stal Sluisweg. De staarmee zaait bij Maurits. De breeder is D. de Wit, De Hoeve. En de owner is Vriesenstal Manel uit Sint-Johannesga. De height to win is 164 en een kinship van 17,8. En dat was weer de presentatie van 257. En gaan we naar 258. De één na laatste die de straat op komt. En daarna gaan we natuurlijk weer beginnen met de kooi. Ot van Dulve, 258. Geboren op 26 februari 2020. Komt uit stam 28. De vader is Ulbe 506. En de moeder is Tildo van Homaar, een kroonsport triple A-merrie van Deutschen. De fokker is WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg en de eigenaar is Age Okkema uit Siegerswoude. Ot is gemeten op 1,69 meter en heeft een verwantschap van 16,2. Ot van Dulve. Zaait bij Ulbe. De moeder is Tildo van Homaar, een kroonsport triple A van Deutschen. De breed is WPH van Tilborg, Wijk en Aalburg. En de owner Age Okkema, Siegerswoude. De height to win is 169 en een kinship van 16,2.
259. Siebe van de Pankoeken. Stam 25. Geboren 16 februari 2021. De vader is Ime 507 en de moeder is Nelly, sterpreferent van Ulbert. De fokker-eigenaar is Leijendekker in Witmarsum en is gemeten op 1,58 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Siebe is ook de laatste van deze ochtend op de straat. Dan gaan we een pauze houden van een klein kwartier, goed kwartier. Beginnen we om 10:50 weer met de kooi. Kunnen we even iets warm worden in de kantine. $259, Siebe van de Pankoeken. Side by Ime. De moeder is Nelly, star preferent mare. Side by Ulbert. De owner en breeder O. Leijendekker Witmarsum. De Heiders Widders 158 en een kinship van 80,5. Dat was de presentatie van de laatste. En dan gaan we even een pauze houden tot 10:50. Kunnen we even wat warm worden. En dan gaan we om 10:50 starten met 232 in de kooi.
En dan gaan we weer starten. De eerste groep in de kooi. 232, Rijn van der Marwijk. Daar starten we mee. Hij komt uit stam 25, is geboren op 1 maart 2021. Is een jonge Auwert. De eerste lichting van Auwert gaan we vandaag zien. De moeder is Reina W., een stermerrie van Beert. De fokker is K.E. Bouma uit de Dragster Compagnie. En de eigenaar is Hendrik Eppinga uit Oude Mirdum. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,6. De moeder van deze hengst had de afgelopen 2 jaar het kampioensveulen op de centrale keuring. Rijn van der Marwijk scheidt bij Auwert. De moeder is Reina W. We staan met scheidt bij Beert. De breder is K.E. Bouma uit Dragster Compagnie en de owner Hendrik Eppinga uit Oude Mirdum. The height of the width is 162 and a kinship from 80.6. ...233 komt richting de jury stappen. Romke van der Ridderdijk. Komt uit stam 143, is geboren op 1 maart 2021. De vader van Romke is Auwert 514 en de moeder is Minke van Tjerkgaast, een ster dubbel A-merrie van Wietse. De fokker-eigenaar is A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. De hengst is gemeten op 1,69 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Halfzus Lisa van der Ridderdijk. Vader Tjebbe werd dit jaar voorlopig kroon. En de stamboek hengst Walt komt ook eveneens uit dezezelfde moederlijn.
van de Ridderdijk, zijt bij Auwert. De moeder is Minke van de Tjerkgaas. De stamer zijt bij Wietse. Owner en breeder A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Here the kinship from 80.3 and the height of the winners 169. En na 233 krijgen we 234 in de baan. Sven K. Komt uit stam 8. Is geboren op 1 maart 2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Zoe K. Een model Sport AA-merrie van Bartelen. Fokker-eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,6. Sven K. Zijt bij Auwert. De moeder is Zoe K. Model Sportmare zijt bij Bartelen. Owner en breeder H. Kuiper Oosterend. The height of the wind is 160 and the kinship from 80.8.
235. Zwibbertje van Annehoeve, stam 2. 30 maart 2021 geboren. De vader is Ouwert 514. En de moeder is Hilly van de Zuiderwaard, een model sport preferente prestatie Mary van Tjerk. De fokker is J.A.M. de Wit uit Heemskerk en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Hij heeft een verwantschap van 18,4 en is gemeten op 1,62. Van de Zuiderwaard, dat zegt het al een beetje, dat is de foklijn destijds van de heer Fien uit Kampen. Een uitermate predicatenrijke moederlijn. We zijn bij Ouwert. De moeder is Hilly van de Zuiderwaard. Zij bij Tjerk. De owner is J. Kleinstra Groningen en de breeder is J.A.M. de Wit van uit Heemskerk. De height of the width is 162 en de kinship van 18,4. Nummer 236 gaat zich opstellen voor de jury. Rink van der Kadiek is geboren op 19 april 2021, komt uit stam 201.
De vader is Auwert en de moeder is Dana van de Kadiek, een kroonsportpreferente merrie van Maurits. De fokker-eigenaar is Hadeboer uit Sint-Johannesga. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,6. Halszus van deze hengst is de kroondubbel A-merrie Lana van de Kadiek. De moeder Dana van de Kadiek is op de eerste 4 nakomelingen preferent geworden. Kadiek zaait bij Auwert. De moeder is Dana van de Kadiek, een Crown Sportmare, zaait bij Maurits. Owner en breeder Hadeboer Sint-Johannesga. The height of the width is 164 and a kinship from 17,6. ...237 komt binnenstappen. Raaf van Halfweg. Stam 2. Is geboren op 1 mei 2021. De vader is Auwert 514. En de moeder is Wiltje van de Annehoeve. Een stermerrie van Tonjes. De fokker is K.D. de Vrij uit Heemskerk. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,4. En als we verderop in de merrielijn kijken, zien we Anne van de Annehoeve, een kroonpreferente merrie. En daarvoor komen we weer in de laag van Fien uit Kampen, Hilly van de Zuiderwaard en Femke Tina van de Zuiderwaard. Allemaal merries met zeer veel predicaten.
Nummer 237 mag stopgordel gezet, hij is niet helemaal rad. En kan naar de nakeuring. En er komt 238 binnenstappen. Sjoerd van de Ridderdijk komt uit stam 143, geboren op 13/5/2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Riki van Tjerkgaast. Een kroonsport dubbele A-merrie van Wietse. Fokker-eigenaar A-duiven Lettinga uit Hartwet. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,3. De stamboekhengst Walt komt ook uit deze moederlijn. En de winnaar in 2023 voor de Chase Dietmer van de Ridderdijk, vader Omer, komt ook uit dezezelfde moederlijn. Twee 238, Sjoerd van de Ridderdijk, Shayed bij Auwert. De moeder is Riki van Tjerkgaast, een Crown Sportmare, Shayed bij Wietse. Owner en breeder A-duiven Lettinga uit Hartwet. De height of the winner is 165 en een kinship van 80,3.
En dan komt alweer nummer 239 binnenstappen. De laatste in deze eerste groep. Dan gaan we daarna weer rondstappen. En we gaan eerst genieten van de bewegingen van nummer 239. Stijn van Bloemhof komt uit stam 50, geboren op 15 april 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Inger van Bloemhof. Een ster sportmerrie van Stendert. De fokker is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de eigenaar is F. Bloemhof uit Bolsward. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 18,3. En verderop vinden we in deze moederlijn natuurlijk Grevine van de Lutke-Penjum, een ster preferente prestatiemerrie. En het is natuurlijk ook de lijn waar de dekhengst Beert uitkomt en Tjalbert. Stijn van Bloemhof. Side bij Auwert. De moeder is Inger van Bloemhof. Starsport side bij Stendert. De breeder is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolsward. En de owner is F. Bloemhof uit Bolsward. De height to win is 167. En een kinship van 80,3.
2,39 was de laatste van deze groep. Dan gaan we de groep weer terugkrijgen. We beginnen weer bij nummer 232. Mag binnenkomen, dan hebben we 233 als het goed is, 234, 235, 36, 37, 38 en 39. Een grote groep. Jongens, hou goed afstand. Er zijn nog jonge paarden en we willen absoluut geen ongelukken. De groep hebben wij compleet. De jury loopt richting de kooi. En dan zal de heer Bergsma zo uitleg geven over deze hengsten. Goedemorgen, de kop is er weer af. We hebben weer begin. Ik begin met nummer 232, Ster en Door. Nummer 233, een hengst die iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die wat diep uit de borst komt. Is voldoende sterk in de bovenlijn. Ietsje strak op de lendenpartij, het kruis is wat hellend en is wat sabelbenig. In de stap mag hij meer door het lichaam stappen en ook wat ruimer stappen. De draf is wat neerwaarts en zou hij meer te dragen mogen komen. En ook in de galop mag hij meer berg op, wel voldoende ruim gesprongen. Wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 234. Wordt ster en gaat door. Nummer 235, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft wat een zware hals die wat diep uit de borst komt, wel voldoende lang. Het schouder is lang en ook schuin. In de bovenlijn vooral kruislendenpartij en ook in de rug zou het paard wat sterker mogen zijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard zou iets meer voorbeeldlengte mogen hebben en is nogal wat neerwaarts gebouwd. In stap zou hij wat meer tact en ruimte mogen hebben. In draf dan blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen. In galop is hij opwaarts en is hij ook ruim gesprongen. Wordt vandaag geen ster en gaat niet door. Nummer 236, ster en gaat door. Nummer 238. 238 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Heeft iets stijl in de schouder. De bovenlijn is hij sterk. En in de lendenpartij is hij wat strak. Het kruis is wat hellend en is wat recht in het achterbeen. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken en ook daar iets meer tact in mogen hebben.
In draf heeft hij voldoende ruimte, maar zou hij meer opwaarts moeten draven. In galop blijft hij wat neerwaarts en zou hij meer ruimte moeten maken. Wordt vandaag geen ster en niet door. Nummer 239 zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij heeft een lange hals die iets horizontaal is. Heeft een schuinschouder die voldoende lang is. Paard is in de rug voldoende sterk en de lendenpartij wat strak. Kruis is kort en wat hellend. Paard heeft wat een lange schenkel en een wat kort voorbeen. In stap is hij kort en gehaast. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen, wat een hoger ritme. In galop is hij opwaarts, mag wat ruimer in de sprong zijn. Wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Dan hebben we 3 hengsten terug. Die we straks waarschijnlijk weer terug gaan zien in Leeuwarden op de tweede bezichtiging. 232 ster en door, 234 ster en door en 236 ster en door. Fokkers en eigenaren van harte gefeliciteerd. ...240 van groep 2 komt binnenstappen. Sieberen van Lapinenburg. Komt uit stam 50, is geboren op 29/3/2021. De vader van Sieberen is Teun 505. En de moeder is Amarens van Lapinenburg. Een model met die AAA van Johannes. De fokker-eigenaar is JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. De hengst is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Moeder Amarens is dit jaar model geworden op de centrale keuring. En daarna voorzien we natuurlijk Gesina van Lapinenburg, een model AAA Merrie. En dan komen we in de bekende lijn van Lutke Pijnje. Veel predicaat bloed in deze hengst. Van Lapinenburg. Zij het bij Teun. De moeder is Amarens van Lapinenburg. Een model AAA Merrie van Johannes.
owner en breeder JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. The height of the width is 168 and a kinship from 80.5. ...241 komt binnenstappen. Raoul W. van de Pixen. Komt uit stam 15, is geboren op 6 mei 2021. De vader is Auwert 514 en de moeder is Ritse Dame van de Pixen. Een kroon dubbel A-merrie van Pier. Gefokt in een eigendom van R.E. Wijnstra uit Daarle. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,3. De moeder van deze Hengse Zwitserse dame is al eens Fokdagkampioen geweest op de Fokdag in Wolvenga. En verderop vinden we in deze lijn Lies van Bommelstein, modelpreferent, en Chique Dame, modelpreferent prestatie. ...241, Raoul W. van de Pixen. Side by Auwert, de moeder is Wiese Dame van de Pixen. A Crown Mare, side by Pier. Owner en breeder R.E. Wijnstra Dale. The height of the width is 164 and a kinship from 80.3.
2,42 is er niet. Gaan we naar 2,43. Beurtwee van Dambene. Komt uit stam 135, is geboren op 12 mei 2021. De vader is Auwert, 514. En de moeder is Holkje Willy T, een stemmerie van Tjalke. Fokker-eigenaar is Earl Levrison Dambene. Heeft een schofthoogte van 1,60 meter en een verwantschap van 18,4. De grootmoeder is Willy H.I., een kroon triple A-merrie. ...243, beurt van W. Dambene. Side bij Auwert. De moeder is Wolkje Willy T. Side bij Tjalke. Owner en breeder Earl Levrison Dambene uit Meretrol. The height of the width is 160 and a kinship from 80.4. ...245, Ragnar van Bloemhof. Stapt inmiddels richting de jury. Komt uit stam 50, is geboren op 31 januari 2021. De vader is Vonger 478 en de moeder is Bente van Bloemhof, een ster AA-merrie van Johannes. De fokker-eigenaar is F. Bloemhof en J. Bloemhof Bolzwart. Ragnar is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,8. En uit deze bloedlijn komt ook weer Tjalbert en de preferente Beert. Verderop vinden we de
Grevine van Lutke-Penjem, ster preferent prestatie. En verderop in de lijn Zetske F, de moeder van Beert, ster preferent prestatie. ...245, Ragnar van Bloemhof, side by Vonger. De moeder is Bente van Bloemhof, een starmare side by Johannes. Owner en breeder F. Bloemhof en J. Bloemhof, Bolsward. The height of the width is 165 and a kinship from 17.8. En dan gaan we naar 246 en dan gooi je tevens de laatste in deze groep. Daarna gaan we weer rondstappen. 246, Siebrand van de Zomerdijk, uit stam 102. Geboren op 9 mei 2021. De vader is Vonger 478. En de moeder is Frauke van de Zomerdijk, stermerrie van Bikkel. Fokker-eigenaar H.H.M. Smit uit Wochnum. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,6. De halfzus Lieve van de Zomerdijk, kroon AA, werd fokdagkampioen bij de fokvereniging Noord- en Zuid-Holland. ...246, Siebrand van de Zomerdijk, side by Vonger. De moeder is Frauke van de Zomerdijk, een starmare side by Bikkel. Owner en breeder H.H.M. Smit Wochnum. The height of the width is 167 and a kinship from 17.6.
En dat was de presentatie van nummer 246. En dan krijgen we de groep weer compleet terug. De tweede groep deze ochtend in de kooi. Beginnende met een 240 is weer binnen. 241. 243, 245 en 246. En de jury zal weer plaatsnemen midden in de kooi. En dan gaan we horen hoeveel er in deze tweede groep van vandaag aangewezen gaan worden. Voor de tweede bezichtiging straks in Leeuwarden. Nummer 240, Ster en Door. Nummer 241, Ster en Door. Nummer 243, Ster en Door. Nummer 245, paard met voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben en komt wat diep uit de borst. Schouder zou iets meer lengte mogen hebben, is wel goed van ligging. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, op de lendenpartij is het paard wat strak. Het kruis is ietsje hellend, wel voldoende van lengte. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap is dit paard voldoende ruim, maar zou daar iets takmatiger mogen stappen. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen komen. In galop mist hij wat lichaamsgebruik en mag hij meer bergop. Paard wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 246, paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Heeft veel front, schouder is schuin en ook goed van lengte. Het de rug en vooral kruislendenpartij zou sterker moeten zijn voor een jong paard. Het
paard is hellend in het kruis, wel voldoende lengte. Het paard is iets hol in het voorbeen. In stap is hij ruim en taktmatig. In draf heeft hij veel ruimte en ook veel zweefmoment. In galop blijft hij wat kort en zou hij wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. Paard wordt vandaag geen ster, gaat niet door vanwege pauw. Dankjewel. 240 ster en door, 241 ster en door en 243 ster en door. De nummer... Oh, ik zie zoveel, ja. ...241 and 243 go to the second viewing in January in Leeuwarden. And in the first group, 232, 234 and 236. En dan gaan we verder met de derde groep vanochtend in deze kooi. 247, die gaat naar vanmiddag, is opgeschoven. Dan gaan we naar 248. Rintje van het Pompenblad. Komt uit stam 133, is geboren op 12 mei 2021. De vader is Auwert 514. En de moeder is Willemien van het Pompenblad, een stamboekmerrie van Maurits. Fokker-eigenaar Willem Wester uit Sint-Nicolasga heeft een verwantschap van 18,8 en heeft een schofthoogte van 1,63 meter. 248, Rintje van de Pompenblad. Side bij Auwert, de moeder is Willemien van de Pompenblad. Side bij Maurits. Fokker, breeder owner W. Willem Wester uit Sint-Nicolasga. The height of the win is 163 and a kinship from 18,8.
dan hebben we alweer 249 die zich opstelt voor de jury. Sil RS van Top & Twirl. Komt uit stam 34, is geboren op 17 maart 2021. De vader is Ulbe 506. En de moeder is Anouk van der Strubbenhof, een stemmerrie van Doeken. Fokker is Ernst Gra en A. Winia uit Oppenhuizen. En de eigenaar is Friesenstal Manel uit Sint-Johannesga. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 16,2. De stamboekhengst Wieboud komt ook uit dezezelfde moederlijn. Sil RS van Top & Twirl. Said bij Ulbe. De moeder is Anouk van der Strubbenhof, een stamer. Said bij Doeken. De breeder is R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. De owner Friesenstal Manel uit Sint-Johannesga. A kinship from 16.2 and a height of the width is 161. En dan stapt alweer nummer 250 in de kooi richting de jury. Stoer van de Ridderdijk. Komt uit stam 133, is geboren op 20 mei 2025. De vader is Teun 505 en de moeder is Evelien van de Ridderdijk, een ster A. Dubbel A Merrie van IJzen. Fokker-eigenaar A. Duiven-Lettinga uit Hartwerd. Heeft een verwantschap van 18,6 en hij is gemeten op 1,64 meter. 250 stoer van de Ridderrijk. Said bij Teun. De moeder is Evelien van de Ridderrijk. Een staarmeer Said bij IJzen.
owner en breeder A. Duiven Lettinga uit Hardwet. The height of the width is 164 and a kinship from 18.6. ...252, kom binnenstappen. Rink van der Poel, contestant 12, geboren op 28 juni 2026. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Vrouwtje van der Poel, een ster Sport A-merrie van Wopke. De fokker en eigenaar is J. Heida uit Koudem. Hij is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 17,6. Een halfbroer van deze hengst, Minze van der Poel, werd afgelopen jaar aangewezen voor de voorrijdagen. ...252, Rink van der Poel, side by Tjebbe. De moeder is Vrouwtje van der Poel, Star Sport, side by Wopke, owner en breeder Joka Heida uit Koudem. The height of the width is 159 and a kinship from 17.6.
Dan komt 253 binnenstappen. En dat is de laatste ook van deze derde groep vanochtend in de kooi. Sven van Wetsensbos. Komt uit stam 15. Geboren op 2 maart 2021. De vader is Tiemen 503 en de moeder is Lisette van Wetsenbos, een stemmerrie van Michiel. Heeft een verwantschap van 18,1 en hij is gemeten op 1,64 meter. Fokker-eigenaar, WD, Siersverda uit Harlingen. Number 253, Sven van Wetsensbos. Side by Tiemen, de moeder is Lisette van Wetsensbos. Side by Michiel, owner en breeder, WD Siersverda uit Harlingen. The height of the width is 164 and a kinship from 80.1. En dat was de presentatie van 253. Krijgen we de groep weer compleet binnen. Vanaf 247. We missen alleen in deze groep 251. Oh, sorry, 247. Die zien we vanmiddag in de kooi dus. En op de straat dus 248 tot en met 253.
Nummer 248. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer halslengte mogen hebben. Het schouder is goed van lengte en ook goed van ligging. In de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn en wat meer bespiering. Het kruis is wat kort en erg hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap is hij actief, maar zou hij wat meer ruimte mogen maken. In draf heeft hij wat een hoog ritme en komt hij niet te dragen. In galop zou je meer berg op en wat ruimer mogen springen. Wordt vandaag geen ster en gaat niet door. Nummer 249 wordt ster en gaat door. Nummer 250. Paard zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn, wat meer rasuitstraling kunnen hebben. Paard heeft een voldoende lange hals, maar die komt wat diep uit de borst. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is goed van ligging en ook goed van lengte. Paard zou in stap, is hij wat kort, mag hij wat meer tact hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mist hij wat souplesse en zou hij meer te dragen mogen komen. In galop is hij opwaarts en is hij ruim gesprongen. Paard gaat niet door en wordt ook geen ster. Nummer 252. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is verticaal geplaatst. Ietsje stijl in de schouder. In de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn. Het kruis is wat hoog en ook wat hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Is ook iets hol in het voorbeen. De stap zou wat meer tact mogen hebben en ook wat ruimer. De draf is wat op de voorhand. Komt hij niet te dragen en mag hij meer taktmatiger draven. In galop mag hij meer berg op en ruimer gesprongen worden. Paard wordt vandaag ook geen ster en gaat niet door. Nummer 253 wordt ster en gaat door. Het resultaat van deze derde groep is 249 en 253 gaan door naar Leeuwarden, naar de tweede bezichtiging. En dan gaan we zo starten met 254 tot en met 259. En dan zijn we klaar met het ochtendprogramma. ...254 Simon van Verwalde. Stam 97, geboren op 30 juni 2021. De vader is Ouwert 514. De moeder is Gerberich van Verwalde, een sterpreferente merrie van Tjerk. De fokker is Klaas Bakker uit Verwoude en de eigenaar is C. Timmer en A. Timmer en K. Bakker uit Bolsward. Hij is gemeten op 1,64 meter
en heeft een verwantschap van 18%. De moeder van deze hengst bracht onder andere ook de modelmerrie Grietje van Verwalde en 7 sternakomelingen. En de grootmoeder Grietje die bracht ook alweer 9 sterkomelingen. Ook de stamboekhengst Wiebe 402 komt uit deze moederlijn. Simon van Verwalde zaait bij Auwert. De moeder is Gerbrich van Verwalde. Star Preferent Mare zaait bij Tjerk. De owner is C. Timmer, A. Timmer en K. Bakker Bolsward. De breeder Klaas Bakker Verwoude. De height of the winners 164 en een kinship van 18%. Nummer 255 komt binnenstappen. Pier van Sinara. Komt uit stam 2, geboren op 4 juni 2021. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Maya van Sinara, een ster dubbel A-merrie van Tjalle. De fokker is Anke Oosterbaan uit Opeinde en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. De stalnaam zegt het al, Sinara, een sterke moederlijn, opgezet bij de familie Oosterbaan. De grootmoeder Mirta van Sinara, model preferent prestatie. De AAA bracht onder andere dit jaar ook in Amerika model verklaarde Tira van Sinara. En de oud-jeugdkampioen van de centrale keuring kroon AAA-merrie Fardo van Sinara. ...255 Peer van Sinara. Zaait bij Tjebbe. De moeder is Maya van Sinara. En Starmer zaait bij Tjalle. De owner is J. Kleinstra Groningen. En de breeder is Anke Oosterbaan uit Opeinde. De height of the winners 162. En een kinship van 80.7.
En dan komt 256 binnenstappen. Stap richting de jury. Rossi van der Smit. Komt uit stam 2, geboren op 17 februari 2021. De vader is Tjalle 454 en de moeder is Twiggy van der Smit. Een stermerrie van Norbert. Fokker-eigenaar HJM Olde Noordkamp uit Itterbeek. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,9. Deze hengst komen we, als we weer verderop in de merrielijn kijken, ook weer uit bij de laag van de Oosterbaan Sinada. ...256, Rossi van der Smit, side by Tjalle. De moeder is Twiggy van der Smit. De staarmer side by Norbert. Owner en breeder HJM Olde Noordkamp Itterbeek. The height of the width is 163 and a kindship from 18,9. ...257, Siert W. komt uit stam 49, geboren op 14 mei 2021. De vader is Wiemer 461 en de moeder is Neeltje van stal Sluisweg. Een stemmerrie uit Maurits. De fokker is D. de Wit uit De Hoeve en de eigenaar is Friese stal Manel uit Sint-Johannesga. Is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Een volle zuster van hem, Jinte W.
werd op de centrale keuring dit jaar voorlopig kroon gewaard. C2, side bij Wimmer. De modder is Neeltje van Stal Sluisweg. Een staarmeer side bij Maurits. De owner is de Friesenstal Manel uit Sint-Johannesga. En de breeder Dedewit uit De Hoeve. De huidige winners 164. En de kinship is 17.8. ...258 komt binnenstappen. Ot van Dulven, stam 28, geboren op 26 februari 2020. De vader is Ulbe 506 en de moeder is Tildau van de Homaar. Een kroonsport triple A-merrie van Deutschen. De fokker is WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. En de eigenaar is Age Okkema uit Siggerswoude. Hij is gemeten op 1,69 meter en heeft een verwantschap van 16,2. De grootmoeder Jildau van Homaar is een volle zus van de stamboekhengst Ulke. En zij fokte al 2 kroonmerries en 8 sternakomelingen. Ook de stamboekhengst Menne komt uit deze lijn. Ot van Dulven, side bij Ulbe. De moeder is Tildau van de Homaar, Crown Sportmare from Deutschen. De breeder WPH van Tilburg, Wijk en Aalburg. De owner Age Okkema, Siggerswoude. De height of the winners 169 en een kinship van 60.2.
En dan krijgen we de laatste deze ochtend in de kooi. Siebe van Pankoeken, nummer 259. Komt uit stam 25. Is geboren op 16 februari 2021. De vader is Ime 507 en de moeder is Nelly, een sterpreferente merrie van Ulbert. De fokker-eigenaar is O. Leijendekken uit Witmarsum. Hij is gemeten op 1,58 en heeft een verwantschap van 18,5. De stamboek Hengsten Jurre 495 en Gossen 526 komen ook uit deze kwaliteitsvolle moederlijn van de familie Leijendekker. 259 Ime keer Ulbert. De laatste van deze groep. Daarna gaan we pauze houden en dan gaan we vanmiddag weer verder op de straat. Side by Ime. De moeder is Nelly, staarpreferent. Side by Ulbert. Owner en breeder O. Leijendekker Witmarsum. De height of the weight is 158 en de kinship van 80,5. En dat was de presentatie van 259. Dan krijgen we de groep weer terug. Voor het rondstap, de laatste groep voor de pauze. 254, 255, 56, 57, 58 en 59. De jury zal weer plaatsnemen midden in de kooi. Hij zal uitleg geven van deze laatste groep.
Nummer 254, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, iets meer neklengte. De hals is voldoende van lengte, is ook verticaal, schouder is ietsje steil. Paard is in de rug voldoende sterk, het kruis is wat kort en wat hellend, het paard is ook iets sabelbenig. De stap is voldoende actief, maar ook daar zou je wat ruimer in mogen zijn. In draf heeft hij voldoende buiging, wordt wat lang in het middenstuk en mag meer gedragen. In galop mag hij meer bergop springen en wat ruimer. Paard wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 255 wordt ster en gaat door. Nummer 256. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals die wat horizontaal is hij steil in zijn schouder. De rug is voldoende sterk, op de lendenpartij is hij een beetje strak. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben, het achterbeen is wat recht en zou iets droger mogen zijn. Het paard is in stap wat kort. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging in het achterbeen en in de galop is hij ruim gesprongen. Paard wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 257. Paard dat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft voldoende neklengte, de hals is voldoende lang, heeft wat onderhals daarin, is ook iets horizontaal in die hals. Het schouder is lang, maar ietsje steil. De rug zou ietsje sterker mogen zijn en het kruis is iets kort. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap is hij actief, maar zou je wat ruimer mogen stappen. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik, het ritme is wat hoog en mag meer te dragen. In galop mist hij wat souplesse en zou hij wat meer bergop mogen springen. Wordt vandaag ook geen ster, gaat niet door. Voor nummer 258 geef ik Corrie het woord. Ja, dankjewel. Nummer 258 wordt vandaag ster en gaat door naar de tweede bezichtiging. ...259 wordt vandaag ook ster, gaat door naar de volgende ronde. Dankjewel Piet en Corrie voor de duidelijke uitleg. We gaan nu pauze houden en we houden even het programmaboekje aan van 1 uur. We gaan kijken of de hengstenhouders, de trainingsstallen, de hengsten er zijn en klaar ervoor zijn. Dan gaan we misschien een kwartiertje eerder starten, dus om 1:15. We gaan eerst even achterkijken of iedereen er al is. Dan gaan we, als het kan, om 1:15 starten. Mocht dat nog niet zo zijn, we gaan niet haasten, dan houden we het programma van 1 uur aan. Dus we hebben even pauze en we kunnen even opwarmen, even wat lekkers eten en drinken en dan tot 1:15. En dan geef ik de microfoon over aan Alice Boy.
Goedemiddag, dames en heren. Hartelijk welkom bij ons middagprogramma op dag 5 van deze eerste bezichtiging. En op het straatje starten wij deze middag met nummer 247. Die was vanmorgen niet op de straat, maar nu vanmiddag als eerste. Dat is Friso SR, afkomstig uit de stam 50 en geboren op 4 april 2021. Friso is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Fayen SR van Torben 466. Friso is 1,61 meter en hij heeft een verwantschap van 17,8%. Zijn fokker is Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en de eigenaar familie Tank uit Vragender. Good afternoon, ladies and gentlemen. A warm welcome on this midday program of day 5 of the first viewing. We start with number 247. His name is Friso SR. Descends from Mareline 50 and he's born 4th of April in 2021. Sired by Auwert 514 and his dam is a star mare from Torben 466. His kinship is 17.8% and his height at width is 1.61. Friso is bred by Sjoerd Ruiter at Nijbeets and owned by the family Tank in Vragender. En we vervolgen op het straatje met de eerste uit het middagprogramma. Uit uw boekje nummer 260, Rink van de Kooimannen. Rink komt uit stam 22 en is geboren op 27 februari 2021. Een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Stermerrie Welmoed van S, een dochter van Hette 481. Rink heeft een verwantschap van 18,6% en zijn stokmaat is 1,61 meter. Hij is gefokt en een eigendom van AAW Hanegraaf van Rooij en ID Zwagerbruggen uit Jonkersland. On the street number 260, Rink van de Kooimannen. Rink descends from Mareline 22. He's born 27th of February in 2021. Rink's father is Auwert 514 and his dam is a star mare Welmoed van S and she's sired by Hette 481. Rink has a kinship of 18.6% and his height at width is 1.61. He's bred and owned by the families Hanegraaf van Rooij, Zwagerbruggen from Jonkersland.
Nummer 261 is afwezig. En dus vervolgen wij met nummer 262 op het straatje. En nummer 262 is Prins van Over den Graaf. Een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Mooie Dame van Kreterenhof. Een kroonsport AAA-merrie van Jerke 434. Prins komt uit de stam 25 en hij is geboren 7 maart 2021. Zijn verwantschap is 17,8% en zijn stokmaat 1,65 meter. Prins is gefokt door P. de Haan uit Beest en in eigendom van P. Molenaar uit Serenshoek. '61 is absent, so you see number 262. Prins van Over den Graaf. He is a stallion born at March 7th, 2021, and he descends from Mareline 25. Sired by Auwert 514, and his dam is named Mooie Dame van Kreterenhof. She's a Crown Sport AAA mare from Jerke 434. Prins has a kinship of 17.8% and his height at Withers is 1.65. He is bred by P. de Haan for Beest and owned by P. Molenaar Serenshoek. Volgens mij moeten we zo dadelijk met 263 eerst op het straatje. Nou, dan draaien we even om. Dan beginnen we met nummer 264. Renze, Uterwester 1. En Renze komt uit stam 50. Hij is geboren op 25 maart 2021. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder Annegien, stermerrie van Jerke 434. Renze heeft een verwantschap van 18,5%. Hij is gefokt bij AFPW Kamminga uit de Wester 1 en in eigendom van de gebroeders Tank uit Vragender. And you see now on the street, not number 263. He'll come later. This is number 264, Renze uit de Wester 1.
Descends from airline 50 and born at 25th of March 2021. Renze sired by Award 514, and this dam is a star mare from Jerke 434. Renze has a kinship of 18.5, and his height at Widders is not known yet. That I will talk to you later about that. He's bred by AFPW Kamminga de Wester 1 and is owned by the family Tank in Vragender. En dan maken we het straatje nu dan toch vrij voor nummer 263, Stoere van Vriesburg. Stoere komt uit stam 35 en is geboren 6 mei 2021. Ook Stoere is een zoon van Award 514 en zijn moeder is Lise Beerte M. Kroonsport AA, dochter van Tjalbert 460. Stoere heeft een verwantschap van 18,5% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Hij is gefokt door de familie Elzinga-Roos uit Nijenholpade en een eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. So with number 263, Stoere van Vriesburg. Stoere descends from mareline 35 and he's born 6th of May 2021. He's sired by Award 514 and his dam is Lise Beerte M, a Crown Sport AA mare from Tjalbert 460. Stoere has a kinship of 18.5% and his height at Widders is 1.63. He's bred by the family Elzinga-Roos in Nijenholpade and owned by Jelle Kleinstra in Groningen. And I also have the height at Widders from number 264, Renze uit de Wester 1. And this height at Widders was 1.64. En op het straatje nummer 265, Reitse van Bergweert. Reitse komt uit stam 143, is geboren op 16 mei 2021. Zijn vader is Bastiaan 510 en zijn moeder is Brecht RS.
Een sterpreferente merrie van Nikle 309. Rijdt heeft een verwantschap van 16,7% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Hij is gefokt door L.A. de Jong de Graaf uit Cubaert en in eigendom van stal Chardon in Jorwert. '65, you see Reitze van Bergwert. Reitze descends from mare line 143 and he's born May the 16th in 2021. He's sired by Bastiaan 510 and his dam is a star preferent mare from Nikle 309. Reitze has a kinship of 16.7% and his height at withers is 1.64. Reitze is bred bij L.A. de Jong de Graaf uit Cubaert en is owned bij stal Chardon in Jorwert. Op het straatje nummer 266. Rescue van de Demro Stables, stam 50, geboren op 2 april 2021. Zoon van Menne 496. En zijn moeder is Bindi van de Demro Stables. Een ster, sport, dubbel A-merrie van Deutschen 420. Nou, Rescue vindt het iets te spannend, dus die gaat nog even een rondje lopen. $266, and he was a little bit too excited. So we hope that he will cool down the next time, so we can see him later in the street.
Op het straatje nu nummer 267. Sido van de Pusterwei. Sido komt uit stam 19. Is geboren op 15 juni 2021. Hij is een zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Kelly van de Tipsterwei. Een ster-sportmerrie van Timon 456. Sido heeft een verwantschap van 17,8% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Hij is gefokt door I. Hoekstra uit Surhuizen en in eigendom van de familie Bosma uit Kollemerzwaag. Sido van de Pusterwei, die is sired by Tjebbe 500. En het is Dam is Kelly van de Tipsterwei. She's a star sportmare from Timon 456. Sido descends from Mareline 19 and he's born 15 June 2021. His kinship is 17.8% and his height at withers is 1.66. He is bred by I. Hoekstra in Surhuizen and owned by the family Bosma in Kollemerzwaag. En nummer 268, Siem van de Valkstraat. Siem is een jonge Auwert 514. Zijn moeder is Tooske van de Olde Landschap. Een stermerrie van Uldrik 457. Siem komt uit de stam 50 en hij is geboren 17 maart 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en zijn stokmaat is 1,60 meter. Siem is gefokt door G.J. Rutten uit Overasselt en in eigendom van de familie van Rossum uit Maren, Kessel. Eet Siem van de Valkstraat. Siem descends from Mareline 50 and he's born 17th March 2021. He's sired by Auwert 514 and his dam is Tooske van het Olde Landschap. And she's a star mare from Uldrik 457. Siem has a kinship of 18.4% and his height at withers is 1.60. He's bred by G.J. Rutten in Overasselt and owned by H&F van Rossum in Maren, Kessel.
het straatje nu nummer 269, Zwiebertje van Visser. Zwiebertje komt uit de merrielijn 49 en hij is geboren 24 april 2021. Zwiebertje is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Joy M. model AAA-merrie van Pier 448. Hij is gefokt en in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. Zijn verwantschap is 18,1% en zijn stokmaat 1,60 meter. 69, Zwiebertje van Visser. He descends from Mareline 49 and is born April the 24th, 2021. Zwiebertje is sired by Auwert 415 and his dam is Joy M, a model AAA mare from Pier 448. Zwiebertje has a kinship of 18.1% and his height at Widders is 1.60. He is bred and owned by Tieme Visser in Lunteren. Met nummer 270, Redmer van Jans, een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Sinke van Veldzicht, een ster-sport AA-merrie van Wolfert 467. Redmer komt uit de stam 49 en hij is geboren 26 mei 2021. Zijn verwantschap is 18% en zijn stokmaat 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Miel Jansen en Roos Langendijk uit Waskemeer. Redmer van Jans. He's a son of Auwert 515 and his dam is Sinke van Veldzicht, a star sport AA mare from Wolfert 467. Redmer descends from Mareline 49 and he's born May 26 in 2021. His kinship is 18% and his height at Widders 1.61. Redmer is bred and owned by Miel Jansen en Roos Lagendijk in Waskemeer.
Nummer 271. Zaken van Jorimer Lene. Zaken komt uit stam 50 en hij is geboren 30 april 2021. Een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Marta H., een kroon dubbel A-merrie van Torben 466. Zaken heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij is gefokt door Roel van der Hoek uit Cubaert en in eigendom van stoeterij Gallopen, Berkel en Roderijs. ...171 Zaken van Jorimer Lene. Zaken comes from Merline 50 and he's born April 30, 2021. Sired by Auwert 514 and his dam is Marta H., a crown double A mare from Torben 466. Zaken has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.66. He is bred by Roel van der Hoek uit Cubaert en owned bij stoeterij Gallopen, Berkel en Roderijs. Nummer 272. Itzert B. van de Miedepleets. Itzert komt uit stam 27. Hij is geboren 3 mei 2018. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder Kinke van Panhuis, een stermerrie van Wopke 403. Itzert heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,65 meter. Hij is gefokt door de familie Van der Ende en Berend Hiemstra uit Gouw en in eigendom van Stal Chardon en H.J. Niemeyer uit Jorwert. ...272, Itzert B. van de Miedepleets. Itzert is born May the 3rd in 2018. He descends from airline 27, sired by Jurre 495, and his dam is Kinke van Panhuis. She's a star mare from Wopke 403. Itzert has a kinship of 17.8%. Its height at withers is 1.65. He is bred by the family Van der Ende en Berend Hiemstra uit Gouw, owned by Stal Chardon en H.J. Niemeyer in Jorwert.
Met nummer 273, Clint. Uit Merrylijn 18 en geboren op 10 mei 2019. Clint is een zoon van Omer 493 en zijn moeder is Nidia, een kroondubbel A-merrie van Dries 421. Clint is gefokt en in eigendom van Carmen Fidelis uit Kirchen-Tumbach. Hij heeft een verwantschap van 17,1% en zijn hoogtemaat is 1,65 meter. Here you see number 273. His name is Clint. Descends from airline 18 and he's born May 10th in 2019. Sired by Omer 493 and his dam is Nidia, a crown double A mare from Dries 421. Clint has a kinship of 17.81% and his height at withers is 1.65. He is bred and owned by Carmen Fidelis in Kirchen-Tumbach. Met nummer 274, Mijne van Joremerlene. Mijne komt uit Merriestam 50 en is geboren 8 april 2020. Hij is een zoon van Jurre 495 en zijn moeder is Lutske H., een sterpreferente merrie van Wopke 403. Mijne is gefokt door Roel van de Hoek uit Cubaert. Hij heeft een verwantschap van 17,9% en zijn stokmaat is 1,67 meter. En 74, Mijne van de Joremerlene. Mijne descends from Merline 50 and he's born April 8, 2020. Sired by Jurre 495 and his dam is Lutske H., a star preferent mare from Wopke 403. Mijne's kinship is 17.9% and his height at withers 1.67. Mine is bred and owned by Roel van de Hoek, Cubaert.
Op het straatje nummer 275, Siebe RM. Siebe komt uit de Merrylijn 167 en hij is geboren 9 mei 2021. Hij is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Aukje RM, stermerrie van Velle 422. Siebe heeft een verwantschap van 18,5% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Hij is gefokt bij Rudy en Tineke de Ram in Noordwolde en in eigendom van stoeterij Galloper, Berkel en Roderijs. ...175, Siebe RM. Siebe descends from Merline 167. Born May 9th, 2021. Sired by Auwert 514 and his dam is Aukje RM and she's a star mare from Velle 422. Siebe's kinship is 18.5% and his height at width is 1.63. He is bred by Rudy en Tineke de Ram in Noordwolde and his owners are Stoeterij, Galloper, Berkel en Roderijs. Nummer 276, Pelle van Stal Asberg. Pelle komt uit stam 103. Hij is geboren 16 mei 2021. Een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Floor van de Egberdina-hoeve, een kroon dubbel A-merrie van Omer 493. Pelle heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,67 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Joelle van Asch, Vlaanderen uit IJzendoorn. Number 276, Pelle van Stal Asberg. Pelle descends from Merline 103 and he's born May the 16th in 2021. He's sired by Auwert 514 and his dam is Floor van de Egberdina-hoeve, a crown double A mare from Omer 493. Pelle has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.67. He is bred and owned by Joelle van Asch, Vlaanderen in IJzendoorn.
Nummer 277, Sander B. Uit Merrylijn 103 en geboren op 15 mei 2021. Sander is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Jolien B., een ster AA-merrie van Oldrik 457. Sander heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is gefokt door LHM Beutenhof uit Onna en in eigendom van stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Number 277, Sander B. He descends from Merlijn 103 and he is born May the 15th in 2021. Sander is a son of Auwert 514 and his dam is Jolien B., a star AA mare from Uldrik 457. Sander has a kinship of 18.4% and his height at withers is 1.61. His breeder is LHM Beutenhof in Onna and he is owned by stoeterij Galloper, Berkel en Roderijs. Nummer 278. Oebele van de Lietse Generaal. Oebele komt uit stam 15 en hij is geboren 19 maart 2020. Oebele is een zoon van Vonger 478. En zijn moeder is Jersey C., model, sport, AAA-dochter van Hessel 480. Oebele heeft een verwantschap van 17,6% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Yvette Pen uit Heelweg. You see Oebele van de Lietse Generaal. He descends from Merlijn 15 and he's born March the 19th, 2020. Oebele is sired by a Vonger 478 and his dam is Jersey C. Model Sport AAA mare from Hessel 480. Oebele has a kinship of 17.6% and his height at withers is 1.63. He is bred and owned by Yvette Pen in Heelweg.
op het straatje nummer 280. Stier. En Stier is komt uit Merrylijn 139. Geboren 15 maart 2021. Zoon van Challe 454. En zijn moeder is Sterre van de Demro Stables en Stermerrie van Torben 466. Stier heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Dutch Barn uit Mierlo. With number 280, you see Stier, and he's a son of Challe 454. And his dam is Sterre van de Demro Stables, a star mare from Torben 466. Stier descends from Merlijn 139, and he's born March 15th, 2021. His kinship is 18.4%, and his height with is 1.62. His breeder owner is Dutch Barn in Mierlo. Wij vervolgen het programma met nummer 281. Shinky van de Miedepleets. Shinky komt uit stam 27 en hij is geboren 3 april 2021. Shinky is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Kinke van Panhuis, een stermerrie van Wopke 403. Shinky heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,67 meter. Hij is gefokt door J.F. van de Ende en S.T. van de Ende uit Gouw en in eigendom van S.A. Flapper en J. Klaster uit Weidem. With number 281, Shinky van de Miedepleets. Shinky descends from Merlijn 27 and he's born April the 3rd, 2021. Shinky's sired by Jurre 495 and his dam is Kinke van Panhuis, a star mare from Wopke 403. Shinky has a kinship of 17.8% and his height at withers is 1.67. His breeder is J.F. en S.T. van de Ende uit Gouw. En his owners are S.A. Flapper en J. Klaster in Weidem.
Nummer 282, Sjoerd van de Meikade. Sjoerd komt uit Merriestam 1 en is geboren 18 april 2021. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder is Tessa Bijtske-T, een ster-preferente merrie van Beert 411. Sjoerd komt uit merrielijn 1. Hij heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Willem Lokhorst in Ederveen. With number 282, Sjoerd van de Meikade. Sjoerd descends from Merline 1 and he's born April 18th in 2021. He's sired by Auwert 514 and his dam is Tessa Bijtske-T and she's a star preferent mare from Beert 411. His breeder owner is Willem Lokhorst in Ederveen. Sjoerd has a kinship of 18% and his height at withers is 1.63. En op het straatje ziet u nummer 283, Redmer van Penjum. Redmer komt uit Merriestam 115. Hij is geboren 17 maart 2021. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder Hanna van de Meikade, stermerrie van Jerke 434. Redmer is gefokt door G. Gilliam uit Pinjum en in eigendom van de familie Bosma uit Kollemenzwaag. Hij heeft een verwantschap van 18,5% en zijn stokmaat is 1,64 meter. With number 283, Redmer van Penjum. Redmer descends from Merline 115 and he's born March 17th, 2021. His sire is Auwert 514 and his dam Hanna van de Meikade, a star mare from Jerke 434. Redmer has a kinship of 18.5% and his height at withers is 1.64. He is bred by G. Gilliam in Pinjum and his owners are the family Bosma in Kollemenzwaag.
Op het straatje nummer 284, Sako Ven. Sako komt uit de stam 50, is geboren 21 juni 2021. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder is Wietske Janneke B., een stermerrie van Epke 474. Sako heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,63 meter. Zijn fokker is Adriaan van de Ven uit Vinkel en eigenaar Jan van der Meulen junior uit Jouren. '84, Sako Ven. And Sako descends from Mareline 50 and he's born June 21st in 2021. Sired by Auwert 514 and his dam is Wietske Janneke B., a star mare from Epke 474. Sako has a kinship of 18.4% and his height with us is 1.63. His breeder is Adriaan van de Ven uit Vinkel and his owner Jan van der Meulen junior from Jouren. Op het straatje nummer 285, Stelvio van de Honshoeve uit Merrylijn 25. En Stelvio is geboren op 8 mei 2021. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder Galkje, een sterpreferente merrie van Fabe 348. Stelvio heeft een verwantschap van 17,1% en een stokmaat van 1,67 meter. Zijn fokker-eigenaar is S.A. Snellenburg uit Grashoek. '285, Stelvio van de Honshoeve. He descends from Mareline 25 and he's born May the 8th, 2021. His kinship is 17.1% and his height with us 1.67. Stelvio sired by Jurre 495 and his dam is Galkje and she's a star preferent mare from Fabe 348. Stelvio is bred and owned by S.A. Snellenburg in Grashoek.
Op het straatje nummer 287. Sieberen JZ. Sieberen komt uit Merrylijn 50. En hij is geboren 6 juni 2021. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder is Bente PW, een stermerrie van Alke 468. Sieberen heeft een verwantschap van 17,4% en een stokmaat van 1,64 meter. De fokkeneigenaar van Sieberen is J.H. Zwart uit Twijzelerheide. Number 287, Sieberen JZ. Sieberen descends from Merrylijn 50 and he's born June the 6th, 2021. He's sired by Jurre 495 and his dam is Bente PW and she's a star mare from Alke 468. Sieberen has a kinship of 17.4% and his height at withers is 1.64. His breeder owner is J.H. Zwart in Twijzelerheide.
Met nummer 288, Pieter van de Meijkade uit Merriestam 25. Zoon van Willem 508 en zijn moeder is Dina, een stermerrie van Nane 492. Gefokt in eigendom van Willem Lokhorst in Ederveen. Pieter heeft een verwantschap van 18,6% en een stokmaat van 1,62 meter. 188. You see the last young stallion on the street for today. It's Pieter van de Meijkade, sired by Willem 508. And his dam is a star mare Dina from Nane 492. Pieter descends from mare line 25 and he's born March 18th in 2021. His kinship is 18.6% and his height at Widders is 1.62. His breeder owner is Willem Lokhorst Ederveen. En dat was onze laatste jonge hengsten op het straatje vandaag. Zo dadelijk komen ze terug in de kooi, maar daarvoor nemen we even een kwartiertje koffiepauze. Dat betekent dat wij rond de klok van 2:30 weer bij u terug zijn voor de presentatie in de kooi. Means that we are going to have a short break of 15 minutes at about. We'll be back at 14:30, 2:30. We'll see you again.
Goedemiddag, dames en heren. En daar gaan we dan op deze vrijdagmiddag met de jonge hengsten in de kooi. In het ochtendgedeelte heeft u van onze HKC al begrepen dat er 11 jonge hengsten door zijn. Het wordt nu al een mooie dag. En wij gaan door met de middaggroep. En we starten met nummer 247. En deze jonge hengst is van het ochtendprogramma overgebleven. En dat is Friso SR. Friso SR is een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Fayen SR. Zij is de dochter van Torben 466. Friso heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,61 meter. Zijn moeder is een stermerrie en zijn grootmoeder Jasmijn R. Een kroonjuweel, sterpreferent prestatie, dochter van Teunis 332. Een uitmuntende fokmerrie die onder andere al kroonmerries Tinka SR van Volkert 353 en Annemieke SR van Onne 376 bracht. En daarnaast nog een keer 7 sternakomelingen. Friso is gefokt door Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en in eigendom van de familie Tank uit Vragender. Ladies and gentlemen, we start this afternoon with one stallion from the morning program, and that's number 247. His name is Friso SR. Friso descends from Mareline 50, and he has a kinship of 17.8%, and his height at Widders is 1.61. Friso is a son of Auwert 514. And his dam is Fayen SR. And Fayen is a star mare from Torben 466. His grandmother is Jasmijn R. She's a star preferent prestatiemare from Teunis 332. And Jasmijn is even a crown jewel. An excellent breeding mare with already 2 crown daughters and 7 star descendants. Friso is bred by Sjoerd Ruiter in Nijbeets and owned by the familie Tank in Vragender.
In de baan nummer 260, Rink van de Kooimannen. Rink komt uit de merriestam 22. En hij heeft een verwantschap van 18,6%. Zijn stokmaat is 1,61 meter. Zijn vader is Auwert 514. En van deze hengst heeft u er vandaag al een heleboel voorbij zien komen. Met zijn eerste lichting is hij toch hofleverancier. De moeder van Rink is Welmoed van S. Zijn stermerrie van Hette 481. Gevolgd door grootmoeder Warna van S. Stermerrie van Beert 411. En de derde moeder in de lijn is Inke van S. Een stermerrie van Niekle 309. Een lijn die komt uit de fokkerij van Sjouke Schieren. Rink is gefokt en in eigendom door de families Hanegaaf van Rooij, Zwaga Bruggen uit Jonkersland. With number 260, Rink van de Kooimannen. Rink descends from mare line 22. His kinship is 18.6%. And his height at withers is 1.61. Rink is sire by Auwert 514. And his dam is Welmoed van S. She's a star mare from Hette 481. The second dam in the line is a star mare from Beert. And the third dam in line is a star mare from Niekle 309. Rink is bred and owned by the families Hanegaaf van Rooij, Zwaga Bruggen in Jonkersland. Nummer 261 heeft zich teruggetrokken, dus we zitten bij nummer 262. En dat is Prins van Over den Graaf. Prins komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,8% en zijn stokmaat is 1,65 meter. Prins is een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is mooie dame van Kreterenhof, Kroonsport AAA, dochter van Jerke 434. Zijn grootmoeder is walsdame van het Oostende, een stamboekmerrie van Lammert 260. En de derde merrie in de rij is Parel van Zuid, ster preferent prestatie, dochter van Fokke 217 en modelmerrie Klavervrouwen van het Zuid. Prins is gefokt door Peter Haan uit Beest en in eigendom van P. Molenaar in Serenhoek.
Number 261 is absent. So we continue the program with number 262, Prins van Over den Graaf. Prince has a kinship of 17.8% and his height with us is 1.65. He descends from mare line 25. Sired by Auwert 514. And his dam is Mooie Dame van Kreterenhof. And she's a Crown Sport AAA mare from Jerke 434. His granddam is Walsdame van het Oostende. And she's sired by Lammert 260. And the third dam in line is Parel van Zuid, Star Preferent Prestatie, daughter of Fokker 217 and Klavervrouw van Zuid. And she's a model mare. Prince is bred by P. de Haan in Beest and his owner is P. Molenaar in Serenhoek. En u ziet binnenkomen nummer 263, Stoere van Vriesburg. Stoere is een zoon van Auwert 514. En hij komt uit de merrielijn 35. Zijn verwantschap is 18,5% en zijn stokmaat 1,63 meter. Stoere is geboren in 2021 en zijn moeder is Lise Beert M. Kroonsport AA-merrie van Chalbert 460. Een halfzus van Stoere is Jolise Beerte van Vriesburg, een dochter van Ulbrand 502. Ze is de eerste premie stermerrie en ze won dit jaar ook de Friso Florian bokaal voor de 4-jarige merries op de centrale keuring. De grootmoeder Beerte M. is model preferent prestatie AA, een dochter van Jurjen 303 en oud-fokdagkampioene van fokvereniging Het Friese Paard in Wolvenga. Kortom een uitmuntende foklijn, waarbij ook modelmerries Samara van Deutsen en Mirte M. van Onne 376 uit deze lijn voortkomen. Stoere is gefokt door Bert Elzinga en Anja Roos en in eigendom van Jelle Kleinstra. Number 263, Stoere van Vriesburg. He's from Mareline 35, has a kinship of 18.5%, and his height with us is 1.63. Stoere is a son of Auwert 514. And his dam is Lise Beerte M. She's a Crown Sport AA mare from Chalbert 460. A half-sister
Stoere is a first premium star mare, and she became a champion at the Friso Florian Bokaal for 4-year-old at the Central Mare Inspection last summer. His grandmother is Beerte M. She's a model preferent prestatie double A mare by Jurjen 303. En de third dam in line is Wendela van de Dwarsakkers Star Preferent Prestatie Mare from Oeger to 6-7. An extremely well-breeding mare line, as grandmother Beerte M was also champion at de keuring van fokvereniging Het Friese Paard in Wolvengaten. Stoere is bred bij Bert Elzinga en Anja Roos en owned bij Jelle Kleinstra. Met nummer 264. Renze uit de Wester 1. Renze komt uit de Merrylijn 50, geboren in 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,5% en een stokmaat van 1,61 meter. Renze is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is een stermerrie van Jerke 434. Gevolgd door een stermerrie van Heinze 354 en dan volgt een ster-sportmerrie van Pieter 312. De vierde merrie in lijn is Orlien van het Koordwald. Zij is een ster-preferente merrie. Renze is gefokt door de familie Kamminga uit de Wester 1 en in eigendom van de familie Tank uit Vragende. You see number 264, Renze uit de Wester 1. He's from Mareline 50. His kinship is 18.5% and his height at width is 1.61. Renze is sired by Auwert 514 and he delivers lots of young stallions today. His dam is a star mare from Jerke 434 and his grand dam is Josien van der Drift, a star mare from Heinze 354. And also the third dam in line is a star mare and also a sport mare from Pieter 312. Renze is bred bij de familie Kamminga uit Wester 1 en owned bij de familie Tank in Vragende.
In de baan nummer 265, Reitse van Berkwerd. Reitse komt uit de merriestam 143, heeft een verwantschap van 16,7% en een stokmaat van 1,64 meter. Reitse is een zoon van de in Australië woonachtige Bastiaan 510. En zijn moeder is Brecht RS, een sterpreferente merrie van Nikle 309. De grootmoeder van Reitse is kroonjuweel Pieternel van 't Hop, sterpreferente merrie van Lammert 260. Gevolgd door Adelmoed van 't Hop, een sterpreferente merrie van Mark 232. En ook de vierde merrie in de lijn van deze Reitse is model en preferent. Kortom, een hengst uit een zeer fokzekere moederlijn met veel preferent bloed. Reitse is gefokt door L.A. de Jong de Graaf uit Cubaert en een eigendom van stal Chardon in Jorwert. Number 265, Reitse van Berkwerd. Reitse is from mare line 143. His kinship is 16.7% and his height at width is 1.64. Reitse is a son of Bastiaan 410 and he's stationed in Australia. And his dam is Brecht RS Star Preferent mare from Nikle 309. The grandmother is a crown jewel, Pieternel van 't Hop. She is a star preferent daughter by Lammert 260. And the third dam in line is Adelmoed van 't Hop, star preferent by Mark 232. And also the fourth dam in line is preferent and also model. So it means that Reitse comes from a very good breeding mare line with lots of preferent blood. His breeder is L.A. de Jong de Graaf in Cubaert. En Reitse is owned bij stal Chardon in Jorwert. En met Reitse hebben we de laatste jonge hengst uit deze groep. Dat betekent dat we gaan rondstappen. En onze hengstenkeuringscommissie zo dadelijk in de baan een toelichting gaat geven bij iedere hengst. En u weet het ongetwijfeld. Er zijn jonge hengsten die ster worden en doorgaan naar Leeuwarden in januari. En er zijn ook jonge hengsten die ster worden en geen uitnodiging krijgen voor de tweede bezichtiging. En dan hebben we ook nog de variant van jonge hengsten die geen ster worden en toch een uitnodiging krijgen voor de tweede bezichtiging. En de vierde categorie zijn de jonge hengsten die en geen uitnodiging krijgen en geen ster worden. Maar desalniettemin bij de beste, fraaiste hengsten van onze populatie horen. And with the
last stallion, you see that this group has completed their presentation. And now the stallion committee goes in the ring and will give their comment and advice for the stallions. And as you probably know, we've got 4 categories. You have a star stallion with an invitation for the second viewing. There also be star stallions with no invitation. And there will be stallions who don't get a star but do get an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January. And the 4th category are the stallions who don't become star and don't get an invitation for the second viewing. But still, they belong to the best young stallions of the population of this year. So we wait for our stallion committee to give their comments on the stallions. Nummer 247 gaat door en wordt ster. Nummer 260 wordt ster, maar gaat niet door. Paard met een edelhoofd, heeft een verticale hals. Goede bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het achterbeen is licht sabelbenig. Paard zou in de voorbenen correcter moeten zijn voor door. Goede stap en ook een goede gedragen draf. Goed genoeg voor ster, maar niet voor door. Nummer 262 gaat door en wordt ster. Nummer 263, paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die iets horizontaal is. Een iets steil schouder, in de rug zou je wat sterker mogen zijn en het kruis is erg hellend. De stap zou je wat ruimer mogen stappen, vooral in het voorbeen. De draf is voldoende gedragen, maar vangt zich in de ellebogen. De galop is voldoende opwaarts, maar mag meer lichaamsgebruik. Wordt niet ster en gaat niet door. Nummer 264, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals met daar iets bij, een iets onderhals. Het schouder is iets steil, de rug is voldoende sterk. De kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard zou in de stap wat ruimer mogen stappen, ook iets meer tact daarin mogen hebben. In de draf heeft hij veel buiging in de sprong, maar mag hij meer te dragen. In galop moet hij meer bergop met meer lichaamsgebruik. Wordt vandaag niet ster en gaat ook niet door. Nummer 265 is de enigste zoon van Bastiaan. Heeft ook niet een heel hoog verwantschap.
Is op dit moment in de beweging nog niet goed genoeg voor Ster, maar gaat wel door. En dankjewel Piet Bergsma voor de uitleg. Nou, nu heeft u alle smaken gehad in deze groep. 2 hengsten zijn Ster en gaan door. Nummers 247 en 262. We hebben een hengst die Ster is en niet doorgaat. En dat is nummer 260. En we hebben een hengst nummer 265. Nog geen Ster, maar wel door naar de tweede bezichtiging. And thanks for Piet Bergsma for his comment. You've maybe understood that we have all the different type of categories in this group. 2 stallions get a star and get an invitation for the second viewing, and that's number 247 and 262. 1 stallion did get a star, but did not get an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January, and that's number 260. And then there is 265. He did not get a star yet, but he did get an invitation for Leeuwarden. And 265 is a young son of Bastiaan, 510. And he's very low in kinship with 16.7%. So, 3 stars and 3 invitations for the second viewing. En we gaan door met nummer 268. Want de nummers 266 en 267 zullen zich niet presenteren in de kooi. Dus u ziet nu nummer 268. En dat is Siem van de Valkstraat. En Siem is een in 2021 geboren jonge hengst uit stam 50. Met een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,60 meter. Siem is een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Tooske van het Olde Landschap. Een stermerrie van Uldrik 5457. En zijn grootmoeder is een stermerrie van Lolke 371. De derde merrie in deze lijn is Marlies van het Westerskar. Hij is sterpreferente merrie van Jurjen 303. En Siem is gefokt door G.J. Rutten uit Overasselt en in eigendom van de familie van Rossum uit Maren-Kessel. You see now for the presentation number 268, number 266 and number 267 did not get invited for the presentation here in the cage. So you see number 268. He's Siem van de Valkstraat. He's from Mareline 50. His kinship is 18.4% and his height width is 1.60. Sired by Auwert 514. His dam is a starmare Tooske van het Olde Landschap van Uldrik 457. And the second dam in line is Veralinda R. She's a starmare from Lolke 371. And the third dam in line is Marlies van Westerskar
a star preference mare from Jurjen 303. Team is bred bij G.J. Rutten in Overasselt en owned bij H&F van Rossum uit Maren-Kessel. Met nummer 269, Zwiebertje van Visser. Gefokt door Tieme Visser uit Lunteren. En aan de humor geen gebrek vanzelf. Met deze Zwiebertje uit merriestam 49. Geboren in 2021. Een Zwiebertje heeft een verwantschap van 18,1% en een stokmaat van 1,60 meter. Het is een zoon van Auwert 514. En hij komt uit een superfokkende merrielijn. Oorspronkelijk van Oosterlo uit Terband. Zijn moeder is Joy M. Een model AAA merrie van Pier 448. Gevolgd door een stermerrie van Deutschen 420. En de derde merrie in lijn is de stermerrie Jelke 367. En dan komen we uiteindelijk bij Rosa Rikst O. En dat is een stammoeder van de Oosterlo Fokkerij Sterpreferent Prestatiemerrie. With number 269, Zwiebertje van Visser from Mareline 49. He has a kinship of 18.1%. And his height at withers is 1.60. Zwiebertje is a son of Auwert 514. And his dam is Joy M, a model and a AAA mare from Pier 448. And she deserved the AAA with an ABFP test with 84.5 points. And the second dam in line is a star mare from Deutschen 420. And the third dam in line is a star mare from Jelke 3766. And the third dam is Rikst, Rosa Rikst O. She's a star preferent prestatie mare and well known as a matriarch in the Oosterlo breeding line. Zwiebertje van Visser is owned en bred bij Tieme Visser in Lunteren.
Met nummer 270, Redmer van Jans. Redmer komt uit de merrielijn 49, geboren in 2021. En een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,61 meter. Redmer is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Sinke van Veldzicht, Ster Sport AA-merrie van Wolfert 467. Zijn grootmoeder is Winke Teske Z, Ster Sport Preferent AA-merrie van Deutschen 420. En de derde merrie in lijn is Teske O, model Preferent AA van Cirque 326. En ook de vierde merrie in de lijn heeft mooie predicaten met Ster Preferent. Redmer is gefokt en in eigendom van Miel Jansen en Roos Lagendijk uit Waskemeer. With number 270, you see Redmer van Jans. He's from Mareline 49 and born in 2021. His kinship is 18% and his height at width is 1.61. Sired by Auwert, and he has a very nice Mareline with a lot of predicates. Sinke van Veldzig is his dam. Star Sport AA mare from Wolfert 467. And the second dam in line is Winke Teske Z. Star Sport Preferent AA by Deutschen for the 20. And the third dam in line, Model Preferent AA Teske O, sired by Cirque 326. Redmer is bred and owned by Miel Jansen and Roos Lagendijk in Waskemeer. Nummer 271, Zaken van de Jorma Lene. Zaken komt uit de merriestam 50, is geboren in 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en zijn stokmaat is 1,66 meter. Zaken is ook een zoon van Auwert 514. En hij komt uit een merrielijn die vol mooie predicaten zit. Zijn moeder is Martha H., een kroon AA-merrie van Torben 466. Zijn grootmoeder Lutske H., sterpreferentenmerrie van Wopke 403. Gevolgd door Welmoed H., een sterpreferentenmerrie van Tjimme 275. En ook de vierde merrie in zijn lijn is sterpreferent.
Zaken is gefokt door Roel van der Hoek uit Cubaert en in eigendom van stoeterij Galper, Berkel en Roderijs. You see number 271, Zaken van de Jormalene. Zaken descends from airline 50. And he has a dam line with lots of predicates. He's born in 2021. Sired by Howard 514. And his dam is Marta H. A Crown AA mare by Torben 466. And his second, third and fourth dam in the line are all star preferent. Zaken has a kinship of 18.2% and his height at Widders is 1.66. He is bred by Roel van der Hoek Cubaert en owned by stoeterij Galper, Berkel en Roderijs. In de baan nummer 272, Itzert B. van de Middenbleerts. Itzert komt uit de merriestam 27. Hij is geboren in 2018. Hij heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,65 meter. Itzert is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Kinke van Panhuis, een stermerrie van Wopke 403. Een halfzus van Itzert is de model AA-merrie Zwaan van de Middenbleerts. En zij is een dochter van Alwin 469. En zijn grootmoeder is kroonjuweel Rikst W. van Hirke 254, sterpreferente prestatiemerrie. En uit dezelfde familie als Jasper 366 en Riepke 321. Itzert is gefokt door de familie Van de Ende en Berend Hiemstra uit Gouw en in eigendom van Stal Chardon en H.J. Niemeyer uit Jorwert. With number 272, you see Itzert B. van de Middenbleerts. Itzert has a kinship of 17.8% and his height at Widders is 1.65. He is born in 2018, so he's 5 years old and descends from Mareline 27. Sired by Jurre 495 and his dam is Kinke van Panhuis, starmare from Wopke 403.
Itzet already has a model AA half-sister, and he descends from the mare line, also brought Jasper 366 and Riepke 321. Itzet is bred bij de familie Van der Ende en Berend Hiemstra in Gouw. En is owned bij stal Chardon en H.J. Niemeyer in Jorwert. Met nummer 273, Clint. Clint heeft een verwantschap van 17,1%, een stokmaat van 1,65 meter. Hij is geboren in 2019, 4 jaar jong, en hij komt uit de merriestam 18. De vader van Clint is Omer 493 en zijn moeder is Kroon dubbel A-merrie Nidia van Dries 421. Grootmoeder is een ster dubbel A-merrie Seike van Tjerk 328. En de derde merrie in lijn is Cynthia Anne, preferente stamboekmerrie van Leffert 306. Clint is gefokt en in eigendom van Carmen Fidelis uit Kirchen-Tumbach. You see with number 273, Clint.
He's a 4-year-old stallion from Mareline 18 with a kinship of 17.1%, and his height at Withers is 1.65. Clint is a son of Omer 493, and his dam is Nidia, and she's a Crown AA mare from Dries 421. His grandmother is Seike, Star AA mare from Tjerk 328. And the third dam in line is a preferred mare from Leffert 306. Clint is bred and owned by Carmen Fidelis from Kirchen-Tumbach. En hier ziet u de laatste jonge hengst uit deze groep. Nummer 274. Mijne van Joren-Marlene. Mijne is geboren in 2020. Hij heeft een verwantschap van 17,9% en een stokmaat van 1,67 meter. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder is Lutske H. Een sterpreferente merrie van Wopke 403 uit stam 50. Grootmoeder is sterpreferent en ook de overgrootmoeder van Mijne is sterpreferent. Mijne is gefokt en een eigendom van Roel van der Hoek uit Cubaert. Met nummer 274, you see the last stallion in this group. And his name is Mijne van Joren-Marlene. And Mijne has a kinship of 17.9%, and his height at Withers is 1.67. Mijne is sired by Jurre 495,
And his dam is Lutske H, a star preferred mare from Wopke 403. Heine has a grandmother, is star preferent, and also the third mare in line is a star preferent mare. Meine already has a Crown Double A sister, and he is bred and owned by Rol de Hoek in Cubaat.
7 jonge hengsten. Die wachten op het oordeel van onze HKC. De hengstenkeuringscommissie. Nog een rondje extra stappen en daarmee krijgen Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en voorzitter Piet Bergsma nog de gelegenheid om die jonge hengsten extra en goed te beoordelen in hun stap. Here you see the 7 young stallions, and they walk in the group so that our stallion committee, Corrie Terpstra, Ellen van Gastel, and President Piet Bergsma can judge them in walk. Usually the stallions are more quiet, more relaxed in walking in the group, so that makes it easier to judge their walk. Which is, of course, a very important gate for the Frisian horses. So we give them some time. Nummer 268, waar zoiets edeler in zijn hoofd mogen zijn, heeft een voldoende lange hals met iets onderhals. Het schouder ligt er voldoende schuin in. Het paard zal iets sterker in zijn rug moeten zijn. Het kruis is wel lang, maar ietsje hellend en het paard is licht sabelbenig. In de stap zou je wat meer lichaamsgebruik mogen hebben en ook iets meer door zijn lichaam of iets ruimer moeten stappen. De draf heeft wat een hoog ritme en zou meer te dragen mogen komen. De galop is voldoende bergop, mag maar iets ruimer gesprongen worden. Wordt geen ster, gaat niet door. Nummer 269 zal ook iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange, iets horizontale hals. Schouder is wat steil. In de bovenlijn is hij wat strak. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is wat recht in het achterbeen. De stap zou iets ruimer mogen zijn en ook iets takmatiger. In draf was hij voldoende opwaarts, had hij een voldoende buiging in het achterbeen. Galop zou iets meer opwaarts mogen worden gesprongen. Wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 270. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft ook een voldoende lange hals die wat voor het lichaam staat. Het schouder is voldoende van lengte, maar ietsje steil. In de rug zal hij ietsje sterker mogen zijn. De lendenpartij is ietsje strak. Het kruis is wat hellend. Er zou ook iets meer lengte in mogen zijn. Paard zou in stap wat ruimer mogen zijn. Vooral het voorbeen wat meer mogen wegzetten. In draf zou je wat opwaarts mogen en meer souplesse in zijn lijf. Galop mag meer bergop, maar wel voldoende ruim. Wordt geen ster, gaat niet door. Nummer 271 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die verticaal is. Het schouder is ietsje steil. De rug is ietsje strak, vooral op de lendenpartij. Het kruis heeft voldoende lengte, maar ook iets hellend. Het achterbeen is goed zit een goede hoek in. Het voorbeen is licht week gekoot. In stap
Zou hij ruimer moeten zijn en mist hij daar wat tact in. De draf is voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende buiging. Maar heeft hij wat moeite met de tact in galop, mag hij meer bergop. Wordt vandaag ook geen ster, gaat niet door. Nummer 272 wordt ster en gaat door. Nummer 273 wordt ster en gaat door. Nummer 274 wordt ook ster, gaat door. Dankjewel, Piet Bergsma, voor de tekst en uitleg bij deze groep jonge hengsten. En dat betekent dat er een drietal sterren zijn en doorgaan naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden in januari. En dat zijn de nummers 272, 273 en 274. Dus Itzert B. van de Middenpleets, Clint en Mijne van de Jormelene gaan door naar de tweede bezichtiging. And the results of this group: 3 young stallions got a star and got an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January. And that's number 272, Itzert B. van de Middenpleets, number 273, Clint, and number 274, Mijne van de Jormelene. 2 sons of Jurre 495 and 1 son of Omer 493. En weer door, dames en heren, met de volgende groep, de derde groep van deze vrijdagmiddag. We beginnen de presentatie van 275. En dat is Siebe RM. Siebe is geboren in 2021. Hij is een verwantschap van 18,5% en een stokmaat van 1,63 meter. Siebe is een zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Aukje RM, een stermerrie van Velle 422. Gevolgd door Gisette RM, een ster AA-merrie van Jasper 366. En de derde merrie in lijn is een sterpreferente dochter van Nammen 308. Siebe is gefokt door Rudy en Tineke de Ramenoot-Wolde en in eigendom van stoeterij Galper in Berkel-Roderijs. And you see the first stallion of the third group this afternoon, number 275, and his name is Siebe RM. Siebe has a kinship of 18.5% and his height at withers is 1.63. He descends from mare line 167. He's a son of Auwert 514. Siebe's dam is a star mare from Velle 422, followed by a star AA mare from Jasper 366
En de third demi line is a Star Preference Daughter by Nammen 308. 7 is Brett bij Rudy en Tineke de Ram in Noordwolde. En die is owned bij Stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. U ziet in de baan nummer 276 Pelle van Stal Asberg. Pelle is geboren in 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Pelle komt uit de merrielijn 103. Zijn vader is Ouwert 514. En zijn moeder is Floor van de Egbedina-hoeve, kroon AA-merrie van Omer 493. En Pelle is de eerstgeborene zoon uit deze Floor. De tweede merrie in lijn is Thea van de Egbedina-hoeve, sterpreferent prestatiedochter van Feitse 293. Een duurzame en sterk Fokkenum merrie die naast de Floor onder andere ook de model Sport AA merrie Ingrid van de Egbedina-hoeve bracht. En zij is een dochter van Pier 448.
De derde merrie in deze lijn is sterpreferente Anouska, een dochter van Tjimme 275. Pelle is gefokt en in eigendom van Joelle van As, Vlaanderen uit IJzendoorn. With number 276, you see Pelle van de stal Asberg. Pelle has a kinship of 18.2% and its height at withers is 1.67. He descends from Merlijn 103. He is the oldest son of Floor van de Egberdina Hoeve. She's a Crown AA mare sired by Omer 493. The sire van Pelle, by the way, is Auwert 514. And the second mare in line is Thea van de Egberdina Hoeve. She's a star preference prestatie mare, a very durable and well-breeding mare line from mare line 103. And Thea also delivered a model sport AA mare Ingrid van de Egberdina Hoeve by Pier 448. Pelle is bred and owned by Joelle van As in Vlaanderen, IJzendoorn. In de baan nummer 277, Sander B., zoon van Auwert 514. Sander heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,61 meter. Hij is geboren in 2021 en hij komt uit merrielijn 103. De moeder van Sander is Jolien B. Zij is een sterdubbel A-merrie van Oldrik 457. En daarna vervolgt de merrielijn met 3 merries op een rij die sterpreferent zijn. Onne 376 en een Remmelt 323 dochter. Sander is gefokt door LHM Beutenhof uit Onna en in eigendom van de stoeterij Galpen in Berkel en Roderijs. With number 277, Sander B., son of Auwert 514. Nummer He descends from 277 Merlijn mag 103. stop worden gezet, is niet regelmatig. And Piet die Bergsma mag from naar the de Stallion Committee just says that this stallion can leave the arena. He's not very correct in his movements. So he will get another chance next week.
En de presentatie van 277 is afgebroken. We gaan door met nummer 278. En 278 is Oebele van de Lietse Generaal. En Oebele is geboren in 2020. Hij heeft een verwantschap van 17,6% en een stokmaat van 1,63 meter. Oebele is een zoon van Vonger 478 en hij komt uit de Merrylijn 15. En zijn moeder, wie kent haar niet, is Jersey C, model Sport AAA, die dit jaar op de centrale keuring model werd verklaard. Jersey is een sportmerrie puurzang die haar AAA al haalde. Zowel onder het zadel, in het tuigen als in het mennen. Jersey is een dochter van Hessel 480. En de moeder is een ster sport preferente prestatiemerrie van Beert 411. Een halfbroer van Jersey C is Hardy van de Lietse Generaal. Hij is een zoon van Johannes 484. En hij won op de hengstenkeuring 2022 de Frisian Talent Cup. Sport genoeg dus in de aderen van deze Oebele, die gefokt en in eigendom is van Yvette Pen uit Heelweg. With number 278, you see Oebele van de Lietse Generaal. Oebele has a kinship of 17.86% and his height at winners is 1.63. He's sired by Vonger 478 and his dame is Jersey C and she's a model sport AAA mare from Hessel 480. And Jersey is the ultimate sport mare. She deserves her AAA predicate not only in a riding test, but also in a driving and a harness driving test. The grandmother of Oebele is Oekje C. She's a star sport preference prestatiemer from Beert 411. And half-brother of Jersey C won this year, of last year, the Frisian Talent Cup. He was a Johannesson Hardy van de Lietse Generaal. Oebele is bred and owned by Yvette Pen in Heelweg. Nummer 279 slaan we over in de presentatie. Dan komen we bij nummer 280. En dat is Stier. Stier is geboren in 2021. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,62 meter. Stier is een zoon van Tjalle 454. En zijn moeder is Sterre van de Demro Stables. Stermerrie van Torben 466. En zijn grootmoeder, de overbekende Kira WT, model sport preferent AAA merrie van Feitse 349. En Kira is een uitmuntende fokmerrie en ook bekend als oud-kampioene van de fokdag. Het Friese paard
in Limburg. Stier komt derhalve uit stam 139 en hij is gefokt en in eigendom van Dutch Barn in Mierlo. With number 280, you see Stier. He's born in 2021. He has a kinship of 18.4% and his height at withers is 1.62. Stier's sired by Challe 454 and his dam is Sterre van Demro Stables, a star mare from Torben 466. His grandmother is Kira WT, model sport preferent AAA mare by Vetse 349 and well known as an old champion at a breeding day in Limburg. And also because of her excellent breeding results. Stier is bred and owned by Dutch Barn in Mierlo. En inmiddels de laatste hengst uit deze groep. Nummer 281. Shinky van de Miedepleerts. Shinky heeft een verwantschap van 17,8% en een stokmaat van 1,67 meter. Geboren in 2021 komt Shinky uit de merriestam 27. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder is Kinke van Panhuis, een stermerrie van Wopke 403. En als we van Panhuis zeggen, dan kunt u het al raden, hij komt uit de lijn van Jasper 366 en Riepke 321. De grootmoeder van Shinky is Rix 2. Zij is een sterpreferente prestatiemerrie van Heerke 254. Gevolgd door Antje Utemieden, sterprestatiemerrie van Franke 251. Een halfzus van Shinky is inmiddels model en AA. En dat is Zwaan van de Miedepleerts. Shinky is gefokt door de families Van der Ende uit Gouw en in eigendom van de heren Flapper en Klaster uit Weiden. You see number 281, and he's the last stallion from this group. Shinky van de Miedepleerts.
His kinship is 17.8% and his height width is 1.67. Shinky descends from Airline 27 and sired by Jurre 495. His dam is Kinke van Panhuis and she's a star mare from Wopke 403. And when you say van Panhuis, then you know that Shinky is from the dam line who delivered Jasper 366 and Riepke 321. The grandmother of Shinky is Rix 2, star preferent prestatiemare from Heerke 254. And the third dam in this line is Antje Utemieden, star prestatie, daughter by Franke 251. Deze komt maar even terug en dat hij wat rustiger is. Het is nu niet te beoordelen. And Piet Bergsma from the stallion committee says that it's better that Shinky comes back later when he's cooled down a little bit. So we'll see him at the end of the day. Nummer 275 wordt ster en gaat door. Nummer 276 wordt ster en gaat door. Nummer 278. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Het schouder ligt er schuin in. Het paard zou ietsje sterker in de rug kunnen zijn. Kruis is lang, maar wat hellend. Het paard zou in stap wat ruimer mogen stappen. Heeft daarin wel een tact. De draf is voldoende ruimte, mag meer tot dragen. En in het galop is hij voldoende bergop, mag hij wat ruimer gesprongen worden. Gaat niet door, wordt ook geen ster. Nummer 280. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd heeft. Heeft een lange verticale hals. De schouder is schuin. In de rug zou het paard sterker mogen zijn. Ook kruislendenpartij zou iets sterker mogen zijn.
kruis is wel voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap mag hij wat ruimer en zou ik wat meer tactvoller mogen stappen. In draf is hij voldoende gedragen, heeft hij een iets hoger ritme. In de galop is hij voldoende bergop, maar zou ruimer mogen springen. Wordt vandaag ook geen ster, gaat niet door. En daarmee komt de oogst van deze groep op 2 hengsten die het sterpredicaat krijgen en doorgaan naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden in januari. En dat zijn de nummers 275 Siebe RM en 276 Pelle van Stal Asberg. From this group, 2 stallions earned their star predicate and got an invitation for the second viewing in Leeuwarden in January. And the numbers are 275 Siebe RM and number 276 Pelle van Stal Asberg. En daarmee komen we, dames en heren, alweer op de laatste groep van deze vrijdagmiddag voor de presentatie in de kooi. En het spits in deze vierde groep wordt afgebeten door nummer 282. En u ziet hier Sjoerd van de Meikade. Sjoerd heeft een verwantschap van 18% en een stokmaat van 1,63 meter. Geboren in 2021 komt Sjoerd uit Merriestam 1. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder is Tessa Bijtske-T, een sterpreferente dochter van Beert 411. Grootmoeder is Bijtske E en zij is een sterpreferente prestatiemerrie van Erik 351. En Bijtske is ook kroonjuweel. En die prachtige titel die lijkt voor Tessa Bijtske-T ook niet ver weg meer. Zij heeft inmiddels al een model sport AA-merrie geleverd in de vorm van Sanne TT, dochter van Alwin 469. Een prachtige moederlijn dus met heel veel preferent bloed voor Sjoerd van de Meikade. De fokker-eigenaar van Sjoerd is Willem Lokhorst uit Ederveen. $282 is Sjoerd van de Meikade. And Sjoerd has a kinship of 18% and his height at withers is 1.63. Sjoerd is sired by Auwert 514. And his dam is Tessa Bijtske-T. She's a star preferent mare from Beert 411. And his grandmother is Bijtske E
Star Preference Prestatie, daughter by Erik 351. This grandmother is already a crown jewel, and this special title is very nearby for Tessa Bijtskete as well. Sjoerd is bred and owned by Willem Lokhorst in Ederveen. Nummer 283, Redmer van Penjum. Redmer is geboren in 2021, heeft een verwantschap van 18,5% en een stokmaat van 1,64 meter. Hij is een zoon van Auwert 514. En Redmer komt uit Hanna van de Meikade, een stermerrie van Jerke 434. En zijn grootmoeder is Akkie van de Bosraunen. En zij is een model triple A-merrie van Heinze 354. En Akkie haalde een mooie 82 punten bij haar IBOP. En ze wist ook nog kampioen te worden op de fokdag van fokvereniging Groningen-Drenthe combinatie.
En de vierde merrie in de lijn bij Redmer is de sterpreferente Lottie. Redmer is gefokt door G. Gideon uit Pingjum. En hij is in eigendom van de familie Bosma in Kollemerzwaag. D3, Redmer van Pingjum. Redmer is a kinship of 18.5% and his height British is 1.64. Redmer is sired by Howard for 514 and his dam is Hanna van der Meijkade and she's a star mare from Jerke 434. The second dam in line is a model AAA mare Aki van der Boskrane and she's sired by Heinze 354. Aki deserved her AAA predicate after 82 points in her IBOP. And she also became a champion at the Fokdag Groningen-Drenthe combinatie. Redmer is bred by G. Kilian in Pingjum and owned by the Bosma family in Kollemerzwaag. Hier staat Groningen-Drenthe, maar het was ongeveer nog samen met Groningen-Drenthe. Dat denk ik dus niet, hè? Ja, iets. Maar dan komt het wel. Met nummer 284, Sako Ven. In 2021 geboren, zoon van Howard 514. Met een verwantschap van 18,4% en een stokmaat van 1,63 meter. Sako komt uit Wietske Janneke B. En zij is een stermerrie van Epke 474. Grootmoeder is een stermerrie van Erik 351. En zij heeft ook een halfzus in Evelien Janneke B., dochter van Jorn 430, die model, sport en AA is. Sakoven komt uit Merrielijn 50. Hij is gefokt door Adriaan van de Ven uit de Vinkel en in eigendom van Jan van der Meulen junior in Jouren. With number 284, you see Sako Ven, born in 2021.
Is a kinship of 18.4% and his height with us is 1.63. Sako comes from mare line 50, sired by Howard 514, and his dam is Wietske Janneke B, a star mare from Epke 474. His grandmother is Janneke K. She's a star mare from Erik 351. And she has a half-sister, Evelien Janneke B. is already model, sport and AA. Sako Ven is bred bij Adria van der Ven uit de Vinkel en owned bij Jan van der Meulen Jr. in Jouren. ...285... Stelvio van de Honshoeve. Stelvio heeft een verwantschap van 17,1% en een stokmaat van 1,67 meter. Geboren in 2021 en hij komt uit Merriestam 25. Stelvio is een zoon van Jurre 495 en zijn moeder is Galkje, een sterpreferente merrie van Fabe 348, gevolgd door een stermerrie van Teunis 332. En de derde merrie in lijn is Lopje, sterpreferente dochter van Tjimme 275. Het betekent dat Stelvio uit de sterk fokkende moederlijn van Weilen Tinus Hoijmans uit Kerkdriel komt. En voor Tinus was het belangrijk om te fokken met laag verwante hengsten. En vandaar dat wij deze Stelvio met een verwantschap van 17,1 nu hier op de eerste bezichtiging zien. Stelvio is gefokt in een eigendom van S.A. Snelleburg uit Grashoek. Number 285 is Stelvio van de Honshoeve. Stelvio is born in 2020. He has a kinship of 17.1% and a height at width of 1.67. Stelvio is sired by Jurre 495 and his dam is the star preferent Fabe 348 daughter Galkje. The third and the fourth dam in line are star preference and sired by stallions with a low kinship. Stelvio comes from the mare line of the deceased breeder Tinus Hoijmans in Kerkdriel.
and he was very fond of breeding with low kinship stallions. Stelvio is bred and owned by S. Snellenburg in Grashoek. Nummer 286 is absent, dus wij gaan door naar nummer 287. En dat is Siberen J.Z. Siberen is geboren in 2021. Hij heeft een verwantschap van 17,4% en een stokmaat van 1,64 meter. Siberen is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Bente P.W., een stermerrie van Alke 468. Grootmoeder is Annette van de Hamsterheide en zij is een model sport dubbel A-merrie van Deutschen 420. En Annette staat ook wel bekend omdat zij meervoudig Fokdag-kampioen is. En de derde merrie in de rij is Dette. Zij is een ster-preferente prestatiemerrie dubbel A van Feitse 293. De fokker en eigenaar van Siberen is J.H. Zwart in Twijzelerheide. With number 287, you see Siberen J.Z. Siberen has a kinship of 17.4%, and his height at withers is 1.64. He's born in 2021, and his father is Jurre 495. He descends from Meerline 50. His dam is Bente P.W., and she's a daughter of Alke 468. Bente is star, and the grandmother Annette van der Hamsterheide, model sport AA by Deutschen 420. The third dam in line of Siberen is a star preference prestatie AA mare by Feitse 293. Siberen is bred and owned by J.H. Zwart in Twijzelerheide.
Met nummer 288, Pieter van de Meikade. Pieter is geboren in 2021, een zoon van Willem 508. Hij heeft een verwantschap van 18,6% en zijn stokmaat is 1,62 meter. De moeder van Pieter is Dina. Zij is een stermerrie van Nane 492 uit de sterpreferente prestatiemerrie van Beert 411. En de moeder van deze jonge hengst is een volle zus van de stamboekhengst Gosse 526. De merrielijn waar Pieter uit voortkomt is lijn 25. En dit is de tak waar ook Jurre 495 uit voortkomt. Uit de sterke merrielijn van de familie Leijendekker uit Witmarsum. Pieter is gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen. With number 288, you see Pieter van de Meikade. Kinship is 18.6% and his height at width is 1.62. Peter sired by Willem 508. The stallion who has just arrived in Mexico last month. And Willem delivers also, the dam of Peter is Dina, a star mare from Nane 492. And she's from star preferent prestatie mare from Beert 411. The dam of Peter is a full sister to the Stadboek stallion Gosse 526. Peter descends from mare line 25, and this is the same line as Jure 495 comes from. And it's the mare line from the family Leijendekker in Witmarsum. Peter is bred and owned by Willem Lokhorst in Ederveen, and he has a kinship of 18.6%, and his height at width is 1.62. Inmiddels is 281 de rust wat teruggekeerd. Shinky van de Miedepleets. Dus hij mag het nog een keer proberen. Shinky, zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Kinke van Panhuis. Stermerrie van Wopke 403. En daarmee komt Shinky uit dezelfde moederlijn, waar ook Jasper 366 en Riepke 321 uit zijn gekomen. Een halfzus van Shinky is inmiddels model dubbel A geworden en dat is Zwaan van de Miedepleets, een dochter van Alwin 469. Shinky heeft een verwantschap van 17,8% en een hoogtemaat van 1,67 meter. Hij is gefokt door de familie Van der Ende uit Gouw en in eigendom van de heren Flapper en Klaster in Weidem.
Ja, en Shinky blijft in de baan. Shinky is niet helemaal regelmatig, die gaat naar de nakeuring, is niet zo niet te beoordelen. Ja, en Shinky zien we volgende week dan terug op de na- en herkeuring op vrijdag 8 december. We zijn toe aan de laatste groep. De resultaten daarvan. Zij worden verzocht allemaal binnen te komen. Zodat onze juryleden ze nog in stap kunnen bekijken. In de groep.
De laatste groep voor deze dag. Ik begin met nummer 282. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de rug zal hij wat sterker mogen zijn. En op de lendenpartij is hij wat strak. Het kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. Het paard heeft een lang voorbeen. Hij was in de kooi moeilijk te beoordelen. Hij was wat onstuimig en lastig te beoordelen. In de stap mist hij wat tact en is hij wel voldoende ruim. Draf mag wat meer ruimte en ook wat meer tact in hebben. In galop is hij opwaarts, heeft hij voldoende sprong. Wordt vandaag geen ster en ook niet door. Nummer 283. Ster en door. Nummer 284. Ster en door. Nummer 285. Een paard voldoende edel in zijn hoofd is. Hij is wat zwaar in die hals. Die ook wat diep uit de borst komt. Heeft wel een lang schouder. Wat ietsje steil is. De rug is voldoende sterk. Hij is wat strak op zijn lendenpartij. Kruis is een beetje hellend. Het achterbeen zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In stap mist hij wat tact, is hij wel voldoende ruim. Maar in draf mag hij wat meer ruimte en ook wat meer tact hebben. In galop is hij, in galop is hij bergop. Heeft hij een ruim gesprongen galop. Wordt vandaag geen ster, gaat niet door. Nummer 287 wordt ster en gaat door. En dat geldt ook voor nummer 288, wordt ster en gaat door. Dat was het weer voor vandaag. Bedankt voor uw belangstelling en we zien u morgen weer terug. Last stallion of this group. 4 stallions became a star and got an invitation for the second viewing. Numbers 283, 284, 287 and 288. And in the total it comes to 23 stallions today who we will see back in Leeuwarden in January. Thank you very much for watching. Hope to see you again tomorrow morning for day 6 of the first viewing.